Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems. Halverwege de strenge en sobere vaste tijd. Het is halfvaste, zondagmiddag op de Friedhof in Klummen. Welkom bij de 7e editie van de Einzelgängeroptocht. We zijn vroeger dat we weer terug zijn na 2 jaar corona-ierland. Vorig jaar een beetje een andere oplossing bedacht. Maar nu gaat het weer regulier en zijn de molmuis stolz erop dat de Einzelgängeroptocht eindelijk na 2 jaar in Klummen is. 6 keer 11 jaar bestonden ze 2 jaar geleden. Dat zou gevierd werden met deze optocht. Han voor even op moeten wachten, maar dan werd het niet minder leuk, want 65 lui hadden zich aangemeld voor deze optocht. Kon vanmiddag voorbij trekken, dat gaan allemaal metbeleven. Met natuurlijk straks een winnaar voor wat het waard is, maar dit jaar voor het eerst ook een publieksprijs. We kunnen er hem op de bank voor zorgen dat hij naar een goede winnaar gaat. We kregen deze week een mailtje van deelnemer John Siebers uit Wansum. En John zegt, het zou leuk zijn om een publieksprijs in te stellen. Hanvige door, we hadden nog meteen naar de bedenker vernoemd, dat John Siebers publieksprijs werd had. Kijk even op l1.nl, daar kan ze stemmen. Dus het is belangrijk om de nummertjes van de leuke Einzelgängers even bij te houden. Dan is er ook nog een reguliere winnaar. En daar gaat bepaald worden door ons kundige, 2-man sterke jury. Onder leiding van Tom Doesborg. Tom, waar ze bij dich? Ja, welkom hier op Klummen, om het zo te zeggen. Ik heb neven mij natuurlijk Robert Jansen en daarneven Roger Latas. Nee, we hebben Roger moeten afmelden. Ja, helaas. Ja, het griep. Maar goed, hij had er toch niet meer bij gepast. Nee, maar vond het smalen. De coronakilo's die zorgen ervoor dat we iets minder ruimte hebben. Ja, ik ben zo 50 plus. Ja, dus, dat kunnen we ook goed doen. Nou ja, we wensen Roger natuurlijk beterschap, Robert. Ja. En het feit dat Roger van de Toes moet jureren en ook aan de publieksprijs moet meedoen, via l1.nl, betekent natuurlijk wel dat we een andere uitslag krijgen. Ik denk het wel. Heb je zien van Noord-Limburg? Ik denk dat de kans dat een kwartje Dekkangerveld iets groter is. Want we zien natuurlijk partijen. Natuurlijk. Er zien geen reglementen. Nee. Maar het gaat om de lol. Het gaat om het meedoen. Wat is het? Het gaat om de textuele vondsten. Ook dat. Ja, actualiteit. Ja, vind ik ook belangrijk. Theatrale. En ook natuurlijk het fijn afgewerkte. Hè. Sommigen maken ganz schoene kunstwerken. Ja. En dat is ook mooi om te zien. En gelukkig is er de afgelopen 2 jaar niks gebeurd. Nee, ze hebben helemaal niks om over te vertellen. Nee, dus we denken wel dat het een hele schone optocht gaat weer. Daar gewoon ik van uit. Ja, daar gaan we zeker van uit. En als wij het niet snappen, dan gaan we weer terug naar Ruud op straat. Hè? Ja. Dan kunnen we hem vragen met het echt uit te leggen. Precies. Moeten we niet te druk doen, want dan valt het op. Hè. Nou, we hebben Einzelgängers, dat klinkt een beetje Duits. Wie noemen ze die bij ook in Kapel? Einzelgängers eigenlijk. Ja. Einzelgängers. Ja, in Venlo Vaatsen, maar dat hebben wij wel niet. Dus de term kennen we in Kapel niet. Vaats betekent gewoon dat ze hem alleen hebben. Met kaarten ook bijvoorbeeld, hebben ze hem vaats. Ja, precies. Nou ja, de term, bij ons bij de optocht niet echt veel. Ja. En bij Venlo stromen ze ook gewoon erin, toch? Of niet, die vaatsen af en toe, zonder zich te hebben gemeld. Of, die hebben geen nummer. Oh ja, bij ons krijgt iedereen telt bij ons met. Dus ik krijg allemaal een nummer van de keuze Kapel. Ja. Dus een soort Rusland, wie dat bij ook gewoon. Ja, we houden dat veel beter in de gaten. Meer censuur. Ja. Ik snap het helemaal. Ik heb al beelden gezien van de Joekskapel, Klummen 1984. Dat is het begin van de optocht hier in Klummen. Ja. We zitten op het hoogste deel van het dorp. En hier is het dorp begos. En voordat ze hier is, moest ook Klummen. Ja. En dan komt ze uit op het Friedhof. Ik heb altijd gedacht, dat is mijn eigen Friedhof. Ja. Dachten wij. Ja. Dus ik stond vanmiddag op verkeerd eigenlijk. Dus ben ik moeilijk moeten rijden. Ja, gelukkig wordt ze best dan zo in Klummen. Via de autoweg. Ja. Maar we zitten op het domein van dat prachtige Mergelkerkje. Of eigenlijk Kunradersteen. Ja. De Sint-Remigiuskerk. Die eigenlijk net voor het jaar 1000 al een keer genoemd wordt in de eerste annalen, in de eerste actes. En dat moet de restanten zien, die kerk die we nu in beeld kregen ook. Van een Romeinse wachttoren die hij moet hebben gestaan. Ja. En hij liep ook de Romeinse heerbaan.
En ik moet zeggen, tussen 1906 en 1912 is deze kerk gerestaureerd door Peer Cuypers en vooral zijn zoon Jos Cuypers. Ja. En die hebben eigenlijk dat Romaanse karakter van het centrum van Klummen weer vormgegeven. Ja, en ook hier aangedaan nog, hè? Zeker. Zeker. En zou die geweten hebben dat er ooit een Einzelgängeroptocht zou lopen door Klummen? Ik denk het niet, hè? Nou ja, ze hebben in ieder geval vast de Romeinse heerbaan geplaveid, waar we overheer kosten. Ja, voor de Joekskapel nou ook overheer loopt. Ja, het is eigenlijk ook een zangkoor. Laten we luisteren. Ja. Klummen 1984, dat was een beetje verroet op het Eurovisie Songfestival. Ja, zeker. Want het was Milk and Honey, hè. Halleluja. Hoe het gewonnen hè, met het Songfestival. Ja, goed Israël. Heel goed. Ja. En door de Einzelgangersvlag, die ieder jaar overgaat van het ene dorp tot het ander. En daarachteraan natuurlijk carnavalsvereniging De Molmuus uit Klummen. Met heel belangrijk straks bij de prijsuitreiking Imke Jansen, Dans Marietje. Natuurlijk in het midden door B. 11 jaar en Imke is heel belangrijk natuurlijk, door is het in beeld voor onze prijsuitreiking straks. Want we hebben ook een bergprijs, we hebben een bolletjestrui voor de winnaar. Oké, natuurlijk past dat bij Klummen, hè? Zeker, en we hebben natuurlijk nog de normale prijzen die we gewoon uitreiken, 1, 2 en 3. Het is vooral de Ier ook, hè, waar dat ze omstrijden, toch Tom? Ja, al is het wel leuk als ze zo... Het gaat nergens over, het gaat om de lol. Pastoor riep vroeger letare. Latijn is niet zo goed. Letare. En dat betekent eigenlijk van verheug och. We zien halverwege de vaste tijd. Dat is eigenlijk een beetje het hele idee. Ja. De Einzelgangersvlag, die van dorp op dorp werd overgedragen, wordt nu bevestigd aan onze piepelwagen. Niet te hard trekken, want ik keep hem. Kijk eens wat de schoen hinkt. Ja, Henk, fantastisch. Fantastisch. Dankjewel. Dankjewel, Molmuus. En je snapt natuurlijk dat de Einzelgangeroptocht is iets voor de kleinere kernen. Dus iedere kern onder de 1111 inwoners kan zich opgeven voor de Einzelgangeroptocht. Ja, dat is de bewuste keuze hè, om het zo te doen met de kleinere dorpen. Ja, we zien hoe het begon in Rimburg. Over kleine kernen gesproken. Ja, precies. De gemeente Landgraaf. En daar hebben ze dan Broekhuizen, hebben ze dan nog bij Brokkelze. En de Einzelgangers zien van hoe het Brokkelze naar Rimburg gelopen. Ja. En toen waren het ook een beetje frisjes. Net zeker, ja, zeker. En we zien bij de eerste deelnemster. En laat dat ook even zien uit de gemeente Landgraaf. Bianca Hoogmoed heeft nummer 1 gekregen. Dat is natuurlijk nogal heavy. Dat we meteen met Bianca beginnen. En wat heeft Bianca met ons metgenomen? Levensgenieter. Ik eet, ik drink, ik lach de ganse dag. Ik maak muziek de ganse dag. De kinderen worden gek van mij. Ja. En ja, muziek maken, ja. En dan 1 en 2, 3, 4, 5. Nee, 5. 5 levensgenieters in ieder samen. Het is wel leuk hè, dat ze het publiek erbij betrekt. Hè, dat is de bedoeling. Het mogen doen en gaat hoe daar dan. En ook Duk het ook al met gedaan, hè, Bianca. Applaus, joh. De eerste deelnemers. Zo makkelijk is dat niet, hoor.
Nee, Bianca moet openen, maar ze heeft wel geïnvesteerd na al die jaren in geluidsapparatuur. Merk ze. Ik weet het. En Bianca is natuurlijk de duidelijke levensgenieter. Ik lach de ganse dag, ja. Ik maak me zeker de ganse dag. Ik ken er wel gek van mij, ja. 1, 2, 3, 4, 5. Het is natuurlijk ook een persoonlijk hoogtepuntje voor Bianca ieder jaar om bij ons op televisie te komen. Ja, tuurlijk. Maar het geeft zich bloed, hè. Het is heel eerlijk over wie de kinderen over hem denken. Toes. Ja, en wie dat ziet over de kinderen denkt. Ja. Klap, dat is samen. Ja, net zoals het zijn. En ze werpt eigenlijk de hele zaak op. Dus ik zal Bianca ook volgend jaar weer startnummer 00 geven. En je kunt de toes onthouden, die startnummers. We brengen ze duidelijk in beeld. We gaan nu naar startnummer 2. Je ziet het onderstaan. Dus onthoud die nummers. Geef ook de top 3 door straks, na afloop van de uitzending, op l1.nl. En dan maken we de volgende dag bekend. Hij heeft de grootste fluit van Klummen versierd. We hebben het over Jan Teunissen uit Schilvent. Het is mooi gemaakt, die fluit, zeg. En Ruud Kleine, de is bij Bianca. Ja, Ruud, vroeg hem eens wie het is om te openen. Bianca, nummer 1. Ja, dat is... Wie is dat? Dat was het publiek voor die andere winnen, hè? Ja, dat weet ik. Dat weet ik. Is het goed gelukt? Dat was een donderslag toen ik dat hoorde, nummer 1. Wat doe je me aan? Ben je volgend jaar weer 11? Ja, de 11 zou leuker zijn. Of de 13 vind ik ook. Gaan we over vergaderen, Bianca? Nee, de 11 is leuker dan bij de 11e uitzending. Je was bij 4, hè? 4 levensgenieters zat je. Je moet naar 5. Ja, ik moet naar 5. Ja, laat gewoon. En dan ga ik dan naar binnen. Dat zou ik zeker doen. Ja. Dankjewel, Bianca. Ja, Volgend jaar, hè? Kom maar even. Dat is niet open. Ja. Alsjeblieft. Dank je. Dankjewel. Bianca Hoogmoed alaaf, zeggen we dan. Ja, zeker. Nog even goed kijken naar die grootste fluit van Klummen. Want dat is natuurlijk prachtig kunstwerk. Ik heb de grootste fluit van Klummen versierd. Ook nog eens. Ja, dat is natuurlijk het, wat erbij huurt. Ja. Mooi gemaakt. Ik kom in de buurt van Ruud, dus Ruud kan hem nog even vragen wieveel dagen het erdoor aan gewerkt heeft. En een stukje erop laten speulen. Ja. Als dat lukt. Dag Jan. Dat is een verweer, hè? Ja, dat is een verweer. Dat is best wel gewerkt geweest hier. Nou, dat volgens ze met. Een beetje handigheid, dan kan ze ook wel van elkaar. En het idee, Jan, want ja, er wordt natuurlijk geen eigen optocht waarschijnlijk. Daar is het per se heeft veel moeten maken. Het hing eigenlijk al 2 jaar, is er eigenlijk een beetje bewaard gebleven op zolder. Dus ja, het idee, ja, dat werd natuurlijk helemaal lastiger. Ja, ik denk een beetje originele tijd, ja, proberen er neer te sjoesteren en ja. Je kunt er stress van volgend jaar en daar zit er wat tijdsdruk op. Daar moet wel geen uitkomen. Oh ja, god. Door het jaar van alles wat hij invult, moest ze eigenlijk een beetje aantekeningen van maken. En dan ja, dan kent ze het jaar erop dat we met fruiten. Ja. Jan, leuk dat ze hebben is. Ja, Geer, dank je. Dankjewel. Sjoerd gemaakt. Ja, prachtige fluit. Hij duidt er heel laconiek over. Ja. Maar ik heb het materiaal niet toe op zolder liggen. Nee, dat wil ik zeggen. Ja. Ja, we zien die fluit al Prachtige de hele fluit. tijd. Ja, dat is echt fantastisch. Kent ze ook Ja, al blazen, ja, ja. Jan? Kent ze al blazen? Ik heb de muziek goed. Dat is mooi. De gang tegen het ledderkolen. Je kent ze goede toeren, hè? Toch? Zeker. Mooi gemaakt. Ja, het moet nog een beetje op stoom komen. Ja. De deelnemers hebben blijkbaar alle tijd en nemen zich ook alle tijd. Ja, ik snap het nog wel, ook als ze zoiets welk thema dat de volgende heet. Hè? Ik ving de draai niet, dus vind het lastig om door te komen. Vermoed ik dan. Of wie bochtig is? Nee, parcours is niet zo bochtig eigenlijk. Ja, hè? redelijk wel. Maar Toch we hebben wel. ook een aantal calls van de derde en tweede categorie. Vandaar ook de bolletjes draaien. Ja. En ik zocht dat hij vrij strak Bij sommigen is al heel strak. gedesigned was, de bolletjestrui. Dus Ja, even kijken. Dan nummer 3. Ja, maar dat is zo. Geef maar gewoon afgekopt en dan... En dat draait zich gewoon. Ja, ik draai natuurlijk. Ik moet laten draaien. Nee, lang. Hey, gek. Ja, nee, dat zei ik al, dat gekijkt wordt. Dat is wel bekend, dat hoeft er niet anders te zeggen. Maar ik ben je niet, hè. Ik ken hem echt niet.
Sommige mensen zullen blij zijn met zo'n apparaat en je hebt het gewoon geverfd. Ja, mooi hè. Ja, je kunt een rij niet vinden. Hoe is het, jong Danne? Is er niet? Nee, niks. Wacht, draai even. Voor de zekerheid nog eens. Nee, het is niet te vangen. Grommel is niet te vangen dit jaar. Niet volgend jaar, maar weet je, maar dit jaar. Natuurlijk een dubbele betekenis, hè. Een drijving in een cementmeulen. En de draai niet heb ik in de vinger even op jaren. Doordat ik geen vastlopen heb ik in de vieren door de corona. Dus onnig actueel en schoon goed gewerkt. Ik laat het tegen Geer uitleggen. Ja, mooi hè? Die dubbele betekenis. Ja, deze begreep ik toevallig. Dus ik denk, vertel hem even. Hoe Geer? En sommige, dat vind ik erg leuk gedaan. Hup, mensen met de kop in die meulen. En dan met laten doen. En dat is het schoenen van die vaatsen of die eindselgangers. Die nemen zich dukker niet. En als ze dan op de metlups, dan is er ook een commissie die zegt: hé, moest doorsteken, want het gaat weer niet goed. Hey, hebben we er minder last van. Ja, vooralsnog. Hè. We accepteren de gaten. Ja, precies. Maakt niet uit of ik nu linksom draai of rechtsom. Ik vind hem gewoon niet. Ik ken hem echt niet. Pierre Bagge uit Genoud zien we. Ook zo'n optochtdeur op Genoud. Ja. Misschien een plek waar we in de toekomst ook eens met de Eindselganger-optocht naartoe kunnen. En is het een klein genoud of groot genoud? Ja, of Haasdal. Oké. Maar ik denk dat we moeten kiezen, ja. Klein of groot Genoud. Ja. Cementmeulen in het goed groen geverfd natuurlijk. Ja. Haasdal roepen we natuurlijk om ook die mensen te prikkelen. Ja, om zich te melden. Ja, het is geen stoet die binnen een paar seconden voorbij is. Dat heb ik in de gaten. Zeker als je de trein niet kunt vinden. Maar we hebben weer fantastische omstandigheden eigenlijk. Zeker. Hè? We mogen ons op een skuntje kletsen. Ja, klatsen dat wij druig zitten. En... Het sunken zo. Ja, het voelt wel dat het eraan tijd te komen. Maar het is een beetje wielrenweer. Ja, wielrenweer. Ja, dus een goeie van de klassieker. Ja, we hebben kasseien soort van. Ja. Dus het past wel. We hebben de bolletjes draaien. Dus eigenlijk... Op weg ga je naartoe. We moesten echt duizenden wielrenners proberen te ontwijken. Ja. Dus misschien wordt dat ook nog een thema ergens in de Eindselganger-optocht. We huren Saskia Ruiters-Hartman. We zitten negatief, meneer. Wilt gewoon een coronapil, meneer. Ah ja, corona, uiteraard. Dat is u last vergeten. Goed zo. En een zelftest. Een coronapil. Geen machine. Neem eens mee. Ja, oké. Allah. Dat is een hele goed lange spreuktest door hier staan. Ik weet het. Ja. Dat even kunnen Saskia is nog lang niet heen, dus ze kunnen alle tijd pakken om er nog te kijken. Ja, je mag ook je mag toch sweep pakken, zit zo dubbel beschermd. Maar ik wil even met... Nou, ik was het niet gaan verstaan wat ze zei. Maar samengevat? Nou ja, dat ze eigenlijk gewoon nog corona van alles niet kunnen doen. En nou is ze goed voorbereid en iets eigenlijk tegen alles iets gewoon een snoepje. Corona door de nak. Nak, dat zal dan wel nek zien. Ja. Ruud, wat is het? Ja, bij de overlevingspakketten, we moeten niet vergeten dat dit ganse traject Eindselganger-optocht in Klummen nog in coronatijd is gestart. Dat betekent dat de vergunning is verleend op geen horeca en dat soort dingen. Maar de lui had alles bij zich. Laatste koffie aan de gekriekt met slagroom. Dat is echt wel hoofdvast, hè. Dan maakt ze wel een beetje zondigen. Gehaksbeultje erbij. Waar komt er vandaan? Wel. Snijdt even de deur. Nee, en niet IJsselstein, hier de catering van IJsselstein. Zo zit eigenlijk onderweg al een keer moeten stoppen om de helft op te eten. Ja. We hebben genoeg bij ons van terugweg ook. Maar de koffie is op nu. Ja. En nou dan? Vraag maar aan Tom dat je hem ook bij ons koffie drinken. Nou, dan brengen wij koffie. Ja jongens, ik pak me eerst even, ik doe nog iets koffie met slagroom en dan een gehaktbulken. Lekker. Ja? Lekkere combi. Welse combi. Wat ze weer de min is. Dan zien we met de overstruiming aan de deur geweest, Ruud. Oh, echt hoor? Ja, zeker. Ja, zien we daar. Hij had de lieslazer nog aan. Ja, zeker. Maar ook wel is druk gebleven met de overstruiming in juli van de Maas. Eerst nog een keer Saskia Ruiters-Hartman uit Heerlen. Ik heb me voorbereid en de corona de nak omgedraaid. Alle pillen heeft ze bezig. En natuurlijk moet corona ook in deze Eindselganger-optocht een spiegel weer voorgehouden. Ja.
En wat leuk is, er stikt ook gaat ook de vod. Volgens mij wordt er nou op ingezoomd. Natuurlijk, we hebben ze allemaal koers moeten meten. Ja. En dat is traditioneel, want je kent wel zo'n in de oeren, hè, kan ze ook proberen. Maar dit is de beste manier. Alleen dan moesten we er wel mocht ze hem eruit halen. Hè. Het is niet dat ze verplicht was om er met te blijven lopen. Dat is beschermd. Beter ken het niet, wa? Alle af, hè? Alle af, wij mogen hier testen. Mevrouw, mag ik echt testen? Ik heb zo'n mooi schalen. Ik hou van carnaval, hè? Ja. Nou, wilt u hier even tegen ademen? Gewoon een beetje blazen, ademen. Goed. Kijk, wanneer het nu zwart wordt, dan zit ik er positief, dan moet ik een hoes. Doet dat nu wet of blijft het wet, dan zit ik er negatief. Mag er blijven. Nou, wat is het voor een kleur? Wet, dan zit ik er negatief, mevrouw. Goed, hè? Ja, fijn, dankjewel. Wilt u ook een coronapil? Nee, dankjewel. Nee, geen coronapil. Wilt iemand anders een coronapil? Ja, voor de veiligheid. Ja, dat is goed. Dank, de bescherming, hè? dank. Ja, alsjeblieft. Allah, hè? En de zus en uur, hè, ze is wat uitgedijd. Hè. Ze heeft de hoor voor de ogen. Zo van, ja, dat mochten we toen nog een tijdje niet. Hè. Sommige mensen, ik ken er zelf niet zo over met praten. Maar die dan kostte niet naar de kapper, dus dan gooi je dat hoor. Ja. Dus wel heel actueel. Alles zit erin. Alles zit erin. Wie is aan de thermometer toe? En dat is het wachten op optochtdeelnemer 005. Ja, het is toch een aardige klum volgens mij. Hè? Want ik zei het al, het is, hebben ze natuurlijk een aantal hoogtes te overwinnen. Ja, ze weten wel welke kant dat ze op moeten tochten om. Ze weten waar de mensen staan. Ik zie in de verte gaat komen. Ach, weet je wat, als we toch zitten te wachten. Misschien moeten we zelf ook zo'n coronapilke pakken, toch? Voor de zekerheid. Ik hoop dat Saskia in de buurt komt. Ja. Ik was benieuwd wat dit weet, hoor. Niet wet, hè? Zit er negatief in. Net gewoon een coronapil hebben, mevrouw. Nou, dan zit er gewoon beschermd, hè? Nee, wet ken ik niet. Ik wist niet dat ze die al eens uitgevangen. Als ze die al uitgevangen, die pillen, dat is even aan voor opgemaakt. Ja, die had ik al uitgevangen. Ja, dan moest die vlot zijn, hè? Ja, dat duurt al 2 jaar, hebben mensen. Dat moet toch afgelopen zijn langzamerhand, of niet? Ja, dat ik ook, maar ik vind het wel fijn dat ze dan ook die eigen kleurje kunnen kiezen. Ja, dat kan ook, maar ze werken allemaal hetzelfde. Maar ja, als ze nu corona has, dan kunnen ze beter alle kleurtjes in één keer nemen. Ja. Want dan ben ze dubbel en dwars beschermd. En als het gehad has, al. Als het gehad has, ja. Dan mogen we er innen pakken, maar mogen we er ook meer pakken, hoor. Dat kent allemaal. Dus kun je mensen lekker vingers pakken? Ja, zeker, zeker. Nou, dan doe ik een oranje. Ja. Gisteren gewonnen? Oh nee, dit is groen. Dit maar is je oranje. moet gewoon een laaf kopen, steed op het bord, waar. Wie haal moet dat? Keihard. Hallo! Goed zo. Ah, lekker. Dankjewel, hè. Mogen we dan ook nog even testen? Nou, ik ben nu negatief, want ik ga zo'n pil op. Ja, dat bent je niet. Maar zo. Nog eens ademen, natuurlijk. Ja? Ja? Als het zwart wordt, zit het positief. Nee, ik ben negatief. Ja, dat kunt door die pil. Ja. Ja, dat kunt door. Het zit toch lekker met u? Ja, joh. Dank je. Ja, prima toch? Nou, Ruud is beschermd, Tom. Dat scheelt. Ben je nog even neer, want ze loopt zo aan ons voorbij. Maar goed, de volgende. Dat is niet Bart Storken, toch? Of Tram van Enkenvoort. Nee, dat is een andere. Heet en een trekzak. Dat kunt beheer. Ja. Dit is Maurice Gossens uit de wielree. Hier in de hoek. Ik moest het meer over de achter. Maar ik vergis me gewoon ook. Ja, Wim is het dan. We zien hier Wim Pieters uit Brunsum. Dat is namelijk 006. En Wim heeft een trekzak. Het is goed te huren dat dat er heet. En ook te zien. De trekzak moet het uitleggen, Tom, dat het ook gewoon... Ja, ik lach snel, maar misschien moeten voor sommige mensen uitleggen. En een trekzak is ook wel een accordeon. Ja. Of wel een trekbuul. Penspiano. Penspiano wordt ook genoemd. Er zit trouwens een heerlijk geluid in de zak van Wim. Ja, dat klinkt wel een beetje bij Bart Storken. Dus,
Ja, en we zoeken ook dat trekzakkend contact met het publiek. Trekzakkend contact. Kosten nog moeite gespaard. Oh ja, ik meen je wel dat er een kleine vaste toer bij je zoet. Dan een maar zuren, zou ik zeggen. Doorn is toch ook iets meer componist als ik? Ja. Ik stoor me er niet zo aan. Ik stoor me er niet aan, ik vind het leuk. Het is natuurlijk een apart ambacht, hè? Einzelganger zien. Zeker. En al deze deelnemers komen weer goed langs. Wacht. Ja, weer de was hoor. Ja. Ik vind het net veel schelen. Nee, ja. Eigenlijk niet. Is niet veel langer zo. Als je nog een beetje oefent, kan het toch? Of niet? Ja, ik denk dat ze nog 2 keer naar de les geest, dan zit het gelijk. Ja. Ja, dat denk ik ook. Maar je bent hier nog gaat door, dus hè? Oh, maar die kunt en bijna in geen nummer vuur. Nee, kijk maar. Nee. Nou, ik denk het. Zwarte toetsen. Nee. Ja, maar daar hou ik van die zwarte. Goed, dit wordt Brunsum. Brunsum. Laat nog eens huren, wie dat klinkt. Laat de trekzak nog maar eens huren. Prima toch? Mirasat. Ja. Ben je al wel van zwarte, toch? Ja, zeker. Ja, zeker. Hoor je van alle kleuren. Hoor je van alle kleuren. Ja, zeker, zeker. Je werd me af en toe wat doet gekrompen. Ja, precies. En Noord nummer 6 komt natuurlijk nummer 5. Vrij logisch. Oh, is dat? Dat is wel Maurice Gosses. Goed wielree. Hallo. Hallo. Kijk, AliExpress, alsjeblieft. Een deurbel bezig. Hallo meneer Verwaas. Hallo, ben u thuis? AliExpress. Een pakketje voor u, alsjeblieft. Even afvallen, zakje goed bewaren, slecht van milieu. Welk huisnummer? 6, ja, moet ik even bij de overburen zijn. Wie voor pakketjes zullen het zeggen op een week komen? Ja, veel te veel. Ja? Vooral mijn dochter. Er zit op kamers in Tilburg en wij krijgen alle pakketjes toe. Dus dat is wel schoon, kleiner. En passen die dan door de brievenbus? Of moest je weer bij de buren af? Bij de buren. Of de buren komen bij ons gaat halen. Het wel. Of aan de overkant van de wegen inmiddels. Maar daar hebben we nog eens aan de deur gehad, deze man. Niet. Nee, dus ik wel eerlijker willen hebben. Ali heel druk vandaag. Ali heel druk vandaag. Zijn eigen bel bezig. Prachtig. AliExpress achteraan. Ja, zeker. Schoen goed gewerkt. Veel contact met de mensen. Prachtige Chinese snor, toch? Hè? Start nummer 5 zit ik nou, hè? Ja, dat zei ik al. 06 komt 5. Ja. Ja, dat is nooit in mijn stoel. Hallo mevrouw Albert! Mevrouw Albert, bent u thuis? Hallo! Knappe meneer aan de deur! Ah, mevrouw Albert! Een kaartje voor u, alsjeblieft. Dankjewel, meneer. Alsjeblieft. Oh, voor de buurman, komt ook meteen kijken. Buurman ook een kaartje besteld. Ja, normaal altijd pikante lingerie, vandaag iets anders. Alsjeblieft, alsjeblieft. Hij werkt fantastisch goed met het publiek. Ja, er zien mensen die storen zich er dan aan dat een Chinees noord uit. En dan ook zo brood. Ja. Maar wat Maurice natuurlijk bedoelt is dat eigenlijk onze eigen maatschappij een spiegel verhult. Ja. Ik zeg dat niet door bescherming, maar ik vind wat als we over dit streeperen gewoon dat we natuurlijk niks meer kunnen uitbeelden. Dan kunnen we beter stoppen hè, met de Einzelganger. Dat wil ik zeggen. Maar die discussie kreeg je dan natuurlijk. Ja. Er mogen zich niks meer hè, in deze tijd. Zoals ze bijna een liedje van maken. Moesten ze een liedje van maken.
leuk, maar dat bellen en dan wachten gewoon. En een stukje toneel, hè? Op een stroop, wat ik zag. Maar hij werd ook alle achternamen van die mensen. Ik ben benieuwd wat hem of vandaag BD aanbelt. Ja, we zien een half uur verder en we zien op bij nummer 5. Dus dat scheelt. Ja, maar ja, de AliExpress ziet het erg druk. En er moet heel veel pakketten afleveren. Op dat kleine stukje. En dan sunk ik hem wel zo langzaam door. Dus, het is wel een internationaal gebeuren. Hè? Een Chinees en daarachter zie ik Oranje. Dat is wel Nederlands. Het is echt Eurovisie Songfestival. De boers met de muziek. Dus. Klummen. Nou, internationaal. Ook internationaal, ja. Dan zitten te kijken. Voetbal kijken. Heb je gisteravond gekeken? Geen feestje gisteren. Dame Minesha. Erik de Wit uit Ospel. Kijk, nodig echt het publiek uit. Voetbal kijken. Chips erbij, drinken erbij. En nou de voetbal kijken. Prachtig gedaan. Echt mooi gemaakt. Erik de Wit doet Ospel. Dat had vorig jaar de vastelovend gemis, weet ze nog? Als schutter. Als schutter? Die liep er ook. Waar zei dat? Vorig jaar hebben we overal camerateams naartoe gestuurd. Ja. Naar al die plaatsen. Dat een aantal mensen dan met die, hè? En dat wordt dan gefilmd. En Erik had een ganse schuttersboom gemaakt en een scheetboom. Dat is wel mooi gemaakt. En de buks, ja. Dat is mooi gemaakt. Maar ook hij heeft er weer werk van gemaakt. Zeker. Ja, ik hoor hier niet. En dat komt dan ook zomaar uit Oslo. Oh, is Maurice nog bezig? Dank voor u. Moet ik even opspalden, zakje goed bewaren. Doe ik. Slaffe milieu. Ik ga even naar de buren ook. Ja. Dag. Wij bedoelt Os. Ja, oh jee. Ja, komt ja. Dan ben je Ding dong. Ja. Mag ik tegen op? Ja, ik zal ja. Hallo? AliExpress. Even opspalden. Goed bewaren, zakje. Slaffe milieu. Ja. Doen we, dankjewel. Dank je. Dankjewel. Oh, mooi, kijk eens even. Wat heb je zeg? Zelfde steeg. De butten. De butten. Prachtig gemaakt, Wim. Kost er nog moeite. Wel er gelijk op, hè? Bespaard, ja zeker. Ik heb dit jasje eerder jaar aan. Stikkel van de buttons. Zo, hoppakee. Is Erik nog voetbal aan het kijken? Ja. Ja, nou aan zijn lijn. Chips erbij. Chips erbij. Ja, dat duidt toch. Hazerderij dingetje, hè? Drinken erbij, chips erbij. Soms denken ze wel eens, waar zitten ze nog te kijken? Ja. En inderdaad, gisteravond heeft Oranje gespeeld. En dinsdag moet tegen Duitsland. Hè? De Pruis, wil ik zeggen. En natuurlijk een aanloop naar het WK en Qatar. Ja. En gistermiddag viel ik in de wedstrijd Den Bosch VVV. Ook altijd echt per ongeluk, ik was aan het zappen. En ik dacht echt, wat ben ik nog aan het kijken? Nou, naar voetbal. Nou, kijk even met. Een bloedeloze 0-0. Ja. Maar goed, eindpunt met Novendo. Laten we niet zeuren. Nou, het zwaar gehavende VVV. Toch nog een punt. Kijk, zo gaat dat. Chips erbij, ja. Erg leuk gedaan. Goed, hij heeft geen alcohol uitgedeeld aan de jongen. Hè. Gewoon, sapje. Ja! Nou, dat is fantastisch gedaan, denk ik. Erg leuk. Vorig jaar tweede, Erik de Wit. Goed Oslo. Dus de combinatie van en schoen gebouwd, deze stoel, en het publiek erbij betrokken. En een woordgrap eigenlijk, of, ja, met woorden gespeeld voetbal kijken.
Ja, moet ik het niet meer uitleggen eigenlijk, Tom, hè? Nou ja, eigenlijk is het toch idioot dat het in dit land cultuur is om met z'n allen orenlang naar zo'n scherm te kijken. Naar het voetbal. Terwijl het natuurlijk maar een paar minuten per jaar echt interessant is. Ja, en orenlang kunnen blijven horen over het voetballen. En alle zenders, op alle zenders en alle talkshows. Maar ja, ik had vroeger ook niks met Formule 1. Terwijl ik dat toch de afgelopen jaren spannend ben gaan vinden. Ja, waardoor zou dat komen, hè? Nou, als je dich ook verdiept in de reglementen, dan is dat toch interessant. Is gaat het doen. Dus er hier vandaag, hè? Tenminste als er geen kanon gebulder meer is. We gunnen het tegen Erik, 4-0. 4-0. Gisteren was het 4-2 trouwens, hè? Gewoon echt met dit voetbal kijken, ja, kom maar. Misschien kun je Freschette zien een keer, hè? Dat is wel leuk. Gewoon een keer in de boot genomen, hè? Ja. Niet achterover leunen. Nee, kijk wel goed. Dat ding zit los. Oh, lekker. 0.0, prima. Chipje erbij. Wat een wedstrijd, hè? Ongelooflijk. Maar gaat toch spannend, man. Ja, je wordt toch wat ziet daar. Ja. Je kunt te vuren, hè? Je kunt bevuren. Ja! Ja! Kampioenen! Is ook raadgek, hè, Ruud Kleine. Ja, zeker. Dank je. En ook raadgek van voetballen, hè? Dus, maar de vreugdebal, hij duidt het gewoon. Ja, duidt alles. Ja. Alles. Behalve dat ik fly breng als de vreugd, maar goed. Hebben ze de klok teruggezet? Ja, dat is op TT. Ja. Of verroet? Verroet. Ja? Ja. Nou ja, eigenlijk heb ik te laten staan, want hij heeft vorig jaar niet teruggezet. Dus dat heb ik gewoon een half jaar moeten wachten. Ja. Nou staat ze wel goed. Toen is er Jo Offermans, uit Kerkrooi. En die loopt met de tiet met. En hij heeft ook alle tiet. Ik ga de tiet. Altijd rond half vast moeten we maar aan die klok gaan draaien. Hè? Ja. Niet ieder jaar, maar... Nee, dat heb je niet kunt. Hè. De Vaticaan bepaalt het, hè, wanneer de klok gewoon terugzetten. Serieus? Ja. Oh. Maar die zit de klok liever 200 jaar terug in plaats van een uur, toch? Dojo had al het ziet. Maar aan de achterkant, wat zal Dojo door hebben? Dag Jo. Dag Jo. Ik heb ze alle tiet, hè. Nee. Oh. Gelukkig zitten de testen vol. Ja. Ja, dat wordt ziet. We kennen alle tiet gebroken. Ja. Ander, hang je ziet. Nee, andere mensen hebben nooit tiet. Nee, maar wij hebben zat tiet. En Johan en heeft deelt al nog tiet doet. Alsjeblieft. Dankjewel. Dus we hebben al van alles. We hebben speltjes, we hebben tiet. En we hebben ook de tiet. We hebben joeks. We moeten even wel een beetje tiet hebben, want het loopt niet altijd even snel door. Maar goed, kijk, een dansbrietje in de vechten zie ik toch? Ik kan het niet ganz goed zien. Iets met piepen. Kumse. We hebben ook voor het klassement wat spannend te maken een kabel midden over de weg gelegd. Je ziet het, we hebben er een rubberen mat overheen gelegd. Dat is een extra hindernis, ja precies. Hier is Riet. Riet dans al 55 jaar nog zien piepen. Riet Lenshout Put. Oftewel dans maar Rietje. Ik hoop dat Riet snapt dat ze live op televisie kunnen. Dat het overal te zien is in de ganse wereld. En dat het ook op het net komt te staan dat het Noordspier wegkent, wat Ruud ook zag. Behalve in Rusland, hè, daar kunnen ze niet kijken. Oké, maar dat zal toch wel vast ergens. Dan moeten ze nog een hacker zien dit dan bij Poetin wel. Ja. Want in gans Rusland dan zal jaren naar Poetin zien piepen eigenlijk ook. Ja. En zo is het toch wel een actueel thema eigenlijk hier.
Ik neem aan dat het een box is van hun man. Dat ze dan al 44 jaar nog zien. Dat gewoon Riet vragen. Of dat loopt waar Ruud over naar Riet te vragen. Ga je het over de man of ga je het over een ander? Welke piepen dit zien? Ja, nou welke piepen dat ze moet dansen. Was ze met Kroes aan het filmen? Oh jeetje, goed Riet. Nou ja, ga ik er maar aan staan hè. En de moer moeten komen. Hè. De berg op. En nog dansen. Spagaat, hè? Spagaat. Nee, dat is echt niet kieken, hoor. Oh jee. Dat is echt niet goed. Ze komt gelukkig op, hè. Daar gaat ze nog de piep uit. Zo. Pom, pom. Dan gaan we weer. Kijk, de vraag wie lang moet ze nog? We hebben de deelnemers van tevoren toe gewaarschuwd. We hebben een parcours hebben dat op- en afrijdt. Dus iets van conditie is onnodig. Maar bij Riet hoeven we niet echt bang te zijn. Ik denk dat hij echt getraind heeft. Want die heeft zoveel energie. Dans Marietje. Nou, de band kan het goed hebben, Tom, hè? Heerlijk. Dat moet je nog wel zeggen, toch? Of nee? Ja, dat is toch niet... nee. Robert, ik moest je alles zeggen. We geven straks die mailadres door. Dat is goed. Die koeten die zien eruit alsof ze genoeg hoogte meters gemaakt heeft, toch? Die zien goed afgetraind. Dus die kijkt vooral naar de been, hè? Ja, nou, ja, goed. Maar ja, natuur en zo. Natuur en zo, kijk ze altijd naar de Is been. toch in zo'n programma zet dan. Ik hoor Christel nog zingen. Ja, ja. Over bijn gesproken. En de mensen er vanavond te zien van de middag en het. Ja, dat ze een keer rust hebben in de middag. Ja. Om niet gerust te stellen, ik huur ze ook. Hè. Het is niet alleen. Ik huur ze niet alleen. Hey, en een sunkekum. We huren Christel en een sunkekum. Nou ja. Zijn de taart niet zo gelukkig meer? Het schijnt niet. Mensen zien Kruts aan het filmen. Weinig boksen waar ze op de vuile muziek in zit. Er zitten overal een paar opmerkingen erbij, hè? Dus hartstikke leuk gedaan. Ja. Maar zie ook wel dat mensen het reageren zien, Tom. Hè? Dat zoekt met de wasloop het natuurlijk eigenlijk een beetje binnen kan vallen en eindelijk hier. Mensen zien zo blij dat het weer ken. Hè? Maar ik moet zeggen dat Riet de zaak wel behoorlijk ophield. Misschien dat Riet nog even kan vragen om wat meer tempo te maken in de dans. Door te dansen. Maar ja, dan moet ze weer naar de piepen van Ruud dansen. Ja. Dus dat is wel weer vervelend. Maar ja, ze pakken zich natuurlijk alle ruimte en alle... Oh, daar zit ze. Oh, ik bedoel... Is de boodschap aangekomen? Ja, volgens mij wel. Nogmaals, voor de notulen, Riet Lensen uit Put. Denkt ook met naar de publieksprijs, toch? Hè? Wie het alweer De John Siebers publieksprijs. Ja, John Siebers. Dus het publiek toes, maar hier langs de kant kan straks stemmen na afloop. Als we nummer 64 gehad hebben. Kom Riet, de spagaat, nog één keer. Kom mee, kom. Oh. Best opbouwen, de best opbouwen. Dankjewel, Riet. Puur Louis, ja. De volgende deelnemer is, als het nummer 10 is, en dat is nummer 10, Peter Bekkers uit Pij. En we gaan eens kijken wat Peter voor ons bedacht heeft. Iets met een appel. Schon alles in de wind. Erop losgepolst in de krant, hè. Oké. Dit is geweldig om op te letten, weet je dat? Maar die andere kleintjes, dat is per duur. Niet normaal. Het gaat groot worden op de rug. Nee. Ik heb ook gezorgd voor de appje voor de doos.
Ja, we moeten allemaal op de kleintjes letten. Zeker nou, hè. Durf zich nog de verwarming aan te zetten, Robert? Nee. Ik ook niet. Nee, durf ik gaan niet. Nee. Kreeg ze op de kloot van de vrouw, het verhaal. Wat het kost. Nou, ik hoef Toes maar even niet op te letten en dan zet mijn vrouw de verwarming aan. Oké, ja. We hebben er ook weer ruzie over. Zeg, we weten wat dat kost. Ja. We doen ook koud douchen, afdouchen ook. Afdouchen? Ja. Ik dacht al wat vroeger. Ik zal u eerst even metgeven. Dat appeltje voor de doos, ik heb er ook voor gezorgd. Ik geef het dit appeltje met en als je erin doet bieten, stond er even stil. Denk er even over na. Ja. Ook dat nog. Ja, Wij hebben je boodschap, hè? Jazeker. Heel goed. En hij let op de kleintjes. Geweldig. Lekker. Met een hoe schrie je dadelijk? Dan gewoon ik wel even via het bel staan, Tom. Hè. Dat is wel even gebruik voor maken. Even tanken. Even tanken. Peter Bekkers, Nimbelsmet in de actualiteit. En denk aan de toekomst. Ja. Hé, is Hoendervel, hé? Ze turen wel. Ja. Rolf Cox uit Tegelen. Ja. Het de ganse rit richting Klummen weten te vinden. Ja. Leg tegen de voet erop. Nou, hij duidt Mark Rutte nog, zie ik. En een masker. Maar ik heb niet zo snel met zijn dingen. Die posters. Even kijken, wat heet er als thema staan? Ik zag een rood kruis door de boetezitting. Ja. 1,5 meter afstand, dus de lengte van Beppie Kraft. Ja, precies. Dat was ook. Dus dat gaat over corona natuurlijk, wat allemaal niet doorging. Maar er is al zeker een half uur, 3 kwartier, dit een zingen en een tropen. Ja. Natuurlijk terugkijkend op welke titel we hebben gehad. En ook de onzekerheden en dat het allemaal niet door kan gewoon. Natuurlijk van het liedje van Hoendervel goed op de vierstand, waar dat stukje in zit van nee, ja. Moet wel. Ja. Mevrouw, hier zit naar de kapper gewerkt. Nummer 11 dus. Hier zien we nog heel even Ruud bij het appeltje voor de doos. Ja. En het let op de kleintjes. Op de kleintjes letten en zorgen voor een appeltje voor de doos. Nou, dat moeten we maar eens proberen tegenwoordig. Ik wil net zeggen, in deze dure tijd is dat wel belangrijk. Het gaat kruim natuurlijk. Nee. Dus dat is heel belangrijk, zo'n appeltje voor de doos. Daar hebben we ook voor gezorgd. En toch een tas vol appels, zie ik. Ja. Goed. Hebben ze hem gesponsord. Als het er niet aan. Ja, natuurlijk niet. We moeten er vanaf over. Je bent blij dat we een appeltje voor de doos hebben. Ja, dat snap ik. Ja. Maar zitten er ook nog appeltjes voor de lui langs de weg in Klum? Of zit dat ook niet erin? Ja, daar heb je voor gezorgd voor de mensen in Klum. Ik heb daar even met de mensen in Klum over gehad. Die vonden het geweldig. Dus die appeltjes, daar heb je voor gezorgd voor de mensen in Klum. Dat hebben ze wel verdiend. Ja, blijf op de kleintjes letten. Hè? Doe Ja. niet. Dank je, leuk dat ze er maar is. Geen gedaan, geen rook. Ja, ik pak me geen. Alsjeblieft. Zo'n En als je er nog biedt, denk er even van na. Stond er even bij Ja, stil. op eens op, hè? Ja, dat is het. Ja. Dank je. Ruud het wel goed, hè? De kreeg chips en de Ruud kreeg appeltjes. alles, Ja, en wij zitten maar, Oké, maar goed. Dat is voor voor een jaar voor de We kregen evaluatie. een button en een papeertje, maar ik kreeg niks te Niks te eten. eten. Ook fijn als Peter natuurlijk voortmaakt en verroet loopt. Want dan kunnen we natuurlijk weer verder naar de volgende. Achie heeft het berenpak aan. Ja, net, er zit nog een kapper geweest, dat zie ik. Stond er ook bestellen? Bij u goed waar nog gewoon, hè? Ik had een probleem. Als je er nog biedt, denk er even aan. Stond er even bij stil. Ja, dank u wel. Dank je, Peter. Jojo. Dan denk maar nog eens, schat, hè? En dan had ze een probleem, hè? Ik werd er gek van. We luisteren even naar Achie Adamczyk uit Heerlen. En Achie heeft problemen met de kapper. Ja. Meen ik te begrijpen. En de kop hoort te zien wel. Mijn kapper begint er niet meer. Dus mijn kapper begint er niet meer aan, ziet ze. Moeilijk is dat de hoorgroei gekomen door de corona, dat de kappers dicht gingen, toegingen. En dat huurkapper gewoon gesloten is gebleven. Waardoor dat ze nou met een prachtige hoordoos, waar menige man jaloers op zoek kunnen zien, rondlept. Dat heb ik bij me. Ik kan goed. Nee, ohne. Gaat pas op, dit is gebeurd. Dat is echt niet, ja. Hallo. Dag. Ja. Weig niet, die is nog heel lang weg.
Dag Aggie. Dag Aggie. Het heeft wel wat weg van de Star Wars of Star Trek. Chewbacca. Ja. Die had ook heel veel last met de kapper. Okay. Nummer 13. Zo een jaar gesloten. Is Gerrit van Ratingen. Hoe heet ze? De armoede is toch wel weer een thema. Ja. En we kennen natuurlijk de orgelmensen, de orgelmannen die allemaal het centjes komen vragen. Dat ook. Ja. Alleen... Gerrit is het drankorgel. Ja, dus niet het orgel waar dat muziek in zit, maar je gaat wel geld ophalen voor het drankorgelfonds. En gewoon schaamteloos reclame voor alcohol. Moet kennen. Ja, zeker. En mensen betalen ook nog voor, hè? Zeker. Nou, Ruud gaat betalen. Laat het smaken. Dank u wel, dank u wel. Okay. Ik dacht dat de mensen allemaal goed worden van in Limburg. Voor de Oekraïners. Maar ze hebben ook begrip voor mensen die dorst hebben, regelmatig. Nou, dat is fijn. Zie je, kijk mensen. Met de zon erbij krijg je nog meer, doe eens, pas op. Hè. Eindelijk dat die kunnen. Lekker. Daar hebben we al opgewacht. Leuk dat ze even, dank je. Fijn, dank je. Hoi. Gerrit van Ratingen, hoe heet ze? Ja. En nummer 14. Ik heb veel gemist de laatste 2 jaar. Ja. De Jeger. Veel gemist de laatste 2 jaar. Jij ook? Er was niks te doen, hè? Niks. Niks. Geen LVK, geen OLS. 11 in de 11e. Allemaal niet geweest. Dat is wel mistig voor jou. Ja, dat mis ik nu net niet. Maar de zon is er wel goed nu. Maar voor de rest waren een paar verschrikkelijke jaren de laatste 2 jaar. Verder nog zag ik er niet van extra vertrukt. Ja, ik zit er nog even rijden, joh. Het moet, hè. We zijn nog 100 meter, dan zijn we er geweest. Ja, hoe veel gemist de laatste 2 jaar? Dat missen hebben we wel drukker gezien, hè? Dat iets gemist wordt als vorig jaar, hè? De OLS gemist. Ja, maar als dan het publiek ingaat op de mis van vanmorgen, ja, precies. Dan moesten we altijd hem zien. Dat deed je hartstikke goed. Ja. Ja, het publiek deed het ook goed. Ja. En we huren aan het dialect dat we ergens in Midden-Limburg zitten. We zitten in Neer, bij Huub Derks. Ah. En Huub heeft ons gemist. Alles wat we gemist hebben. Butegala. 11 en de 11e zo geef. Ja, butenkampioenschap is 22 april. Ja, raar hè? Ja. 11e van 11. Nou ja. Geen optocht. Wat, zoals ze een butenkampioenschap doen zonder publiek. Daar hebben ze de keihard bij nodig. Jazeker. De optocht van Rio de Janeiro moet nog komen in mei. Gekke maandag. Komen we ook hier met de L1? Ja, dat zou een goed idee zijn. Ja, het is zo'n plan in of moet ik dat doen? Dan ga ik toch maar eens een keer naar het buitenland. De optocht van Düsseldorf moet ook nog trekken. Heb je dit wel eens gezien? Nee. Ja, op televisie, maar nu is het live. Ja. Ja, ik kijk met Vasteland geen televisie. Nee, heb ik geen werken. Ik ben er zelf op. Van Huub Derks uit Neer naar de volgende deelnemer. En dat is, even kijken, nummer 15. We een dikke nak willen maken, maar dat lukte me niet. Marcel Weusten. Heel goed klimmen. Wat vertelt Marcel ons? Dat gaan we nog met krijgen. Ah, iets met de naas. Doe nu niet meer. En dan hebben we de schoen ook een beetje weer. Wordt te veel leven nog. Ja, we gaan een dikke nak willen maken. Dat is eerst het weer. Dat hoeft er niet. Dat is wel een dikke nak. Zo, guys. Een ingebeelde beheikrimmer. Dat moet Ruud even checken. Ja, want dat woord dat kent echt dan wel niet. Dat is meer uit het dialectgebied van Ruud Klein. Hè? De beheikrimmer. Beheikrimmer. Ja, de kremer de loemelijke kremer, dat kennen we wel van Paul ja, Leeuwen. Maar dat is kramer. Oh, dat is hangers. En verkap wat. Komt er ook niet met de naas in de log, of niet? Hij hinkt met de naas in de log en hij loopt nevens in het schoon. Het is een soort ingebeelde kwast, hè, als ik het even kort samenvat. Goed, man. Ja, hè? Oh, goed is er al bij. Toch beheidskremer. Ja, dat moeten we even uitleggen voor de Luurt Noord-Limburg. Dat is natuurlijk, zou het kennen zeggen, blaaskaak. Hè? Dat is een beetje de vertaling. Ja, dat is op de Nederlandse vertaling dan. Hè. Een beetje een ingebeelde ingebeelde. Ja, zei toch toch? Best ingebeeld, lups neven de schoon, naas omhoog. Ik met de naas in de log.
En ik leef op grote veut, hè. Jongens, is dat nou zo moeilijk? Ja. Nee, nou begrijpen we het. Ik ga me trouwens ook een dikke nak willen maken, maar dat is me niet gelukt. Maar er zitten achterin in het hoofdnemen, daar hebben ze een dikke nak. Oh, nou, dat is ook gelost. Dat is toch zo verdig, maar ja, wat wil ze nog meer? Dank voor het komen. Ja, geen gedaan. Marcel Weusten dus uit Klummen. Veel deelnemers natuurlijk. Klummen is een Eindselganger dorp. Dus vandoor ook de behoefte om het een keer heet te houden. Ja, zeker. Turbulentie. Wij huren wij. Marie-José Gelissen uit Genoud. Het vliegtuig wordt gewoon in de grond gezet en de zin voor weer goed aangekomen. Alla. Marie-José is goed aangekomen. Dat is goed te zien. Net geland. Ook last van corona-kilootjes. Ja, is toch verschrikkelijk. Die kom ik er nu weer allemaal vanaf. Wou het 's avonds gaan wandelen, avondklok, mocht ze niet naar buiten. Ja, en nu zitten ze met de kijken. Eén voorbeeld. Dit zit hier. Dat is echt zo super gezellig. Maar ik denk wel, als ze de route laps van de Eindselganger optocht, dat ze een paar kilo kwijt is. Dat vermoed ik wel. Zeker als zo'n dansbrietje, hè, die nog extra meter pakt. En vorige week denk ik wat ze doen. En dit herkennen we wel, hè, die coronakilo's. Die zien er bij iedereen wel aankomen. Deze mevrouw in het vliegtuig. Bij deze mevrouw, ik heb meer misschien dan bij anderen. Turbulentie gehad. Maar de piloot heeft het tank wel goed op de grond gezet. Dus ik ben goed aangekomen. Dat gewicht zo nog wat stevig. Ja, dat klopt. Dat klopt. Alla. Leuke uitdrukking natuurlijk, dubbele betekenis. Ik zie een end. Ja. Ik ben je end. Je is geënt. Dat is ook hoe het taalgebied van Ruud Kleine, maar dat begreep ik dan ook uiteindelijk hier. Nou, nog niet, dus hoe het taalgebied van Nee? Ruud. Nee, Ja? ik denk het net niet. Oké. Eigenlijk moest er bij die J een G zijn, dus hij is geënt. Ja. Ja, dus als 's morgens maar opstoren en dan zo we in beeld komen, live op de televisie. Ja, het is wel zo, neem herkent hem, hè. Maar als we de naam nemen, weten we wel wie het is. Koert Arends uit Koert Kerkrooy. Arends, ja. Dankjewel, Koert. Kwak, kwak, kwak. We vinden het prachtig dat ze geënt is. Alaaf. Ik kun er ook een heel hard lachen. Oh jee. Achter Koert komt Hans Dekkers. Uit wel. Daar is ze. Dat is met Hans aan de hand. Oh, hij had een steek los. Oké, dat is heel duidelijk, ja. En dat 3 kwartier volhouden. Ja, precies. Of 2 oren, hè? Wie dus de startplaats heeft vandaan? Een oor of 2? Ja. En bergop. En het meug weer, hè? Iedereen in het gezicht speel je ook. Ja, maar goed. Als je geënt, die in de vorm loopt, dan kunnen het allemaal goed Dan is de hebben. rest ook geënt. Dan is de rest ook geënt. En dus natuurlijk de steek los is op de kop. Ja. En zo vader, zo dochter. Want ja, Hans Dekker zit in de steek los. Ja, en zijn dochter. Maar zijn dochter komt er achteraan. Oh, leuk. Die kent die mensen het wel. En die is er niet in een leeftijd dat ze zich schaamt voor vader. Dat is goed te zien. Die gaat er gewoon lekker met. Nou ja, maar Sosja, Ja. die zorgt voor spektakel in deze optocht. Oké, leuk gemaakt. Oh. Ja, dankjewel pap Dekkers voor de aerosolen. Kijk even goed wat Sosja gemaakt heeft. Mooi gemak zeg. Nou, het meisje had vorig jaar in Welweek er was al een prachtige creatie. Ja. Ik surf voor spektakel in een optocht. Ja, er werd iets omhoog getakeld. Ja, spek. Dankjewel Ruud. Ja, als we Ruud kunnen rijden. Ja, Ruud Kleine staat iets doen erbij. Ja. Spektakel, ja. Goed gemaakt.
Dat moet ook werken, hè? Ik bedoel, ja. Tuurlijk. Ik zou het niet klaar krijgen. Nee, maar... De spek zou wel halverwege de berg opzien trouwens. Ja. Mooi gemak. En ook leuk dat vader en dochter ermee lopen, Tom. Hè? Het overdragen van het geluksgevoel met de loop in de optocht. Dat is prachtig. Zijn we het gilde der Einzelgängers? Ja, zeker. Is natuurlijk voor mannen en vrouwen. Ja. Een oud wief. Een troog wief, hè? Ja, een troog wifi. Het is een troog wifi. Ja, ik was net aan het kijken van waarom kreeg ik eigenlijk de laatste berichten niet binnen, maar... Ja. Dat klopt, daar heb ze gelijk in, Germain. Germain Pijls uit Put. L1 frit alles weg. Ja, geef volgens mij weer de schuld, maar dat klopt. Gans Klum heeft vandaag troog wifi. Maar wij trekken alles weg, Germain. En dit hield ze op toch op met die troge geloop. Maar dat duurt erbij. We accepteren het. Ze komen hier allemaal voorbij natuurlijk aan onze piepelwagen. Ja. De piepelwagen die we danken aan KZJ. Een club uit 1988 alweer, een Vastelovense club. Die ons de piepelwagen vandaag geschonken heeft. Ja, en op de piepelwagenstijd optocht lopen, dat is zo 1980. Ze trekken met de piepelwagen heen klummen ieder jaar met. Leuk man. Over klummen gesproken. Gerda Fransen is van klummen. Wij schiet mich de vogel af. Weet je, het schutterseizoen gaat in zijn volle ornaat weer los. Alles, ja, precies. En dat is fijn, die mensen hebben zich zo... Eindelijk een mail. Hè? Ja, kan doorgaan. 3 keer is fly. Ja. En wat vertelt Gerda ons? Ook Klum is natuurlijk met Sint-Sebastianus een vervent schuttersdorp. Ja. Waarvan een aantal leden ook al in de Joekskapel zoten. Waar we mee begosten. Een oor geleden. Klum in 1984. En Gerda vroeg zich af. Wie schiet mich de vogel af? Ruud, wie schiet de vogel af? Kom eens kijken. Je ziet verdicht, niet? Ze liggen een beetje op Ger Frenke. Nog geen. Ze zitten stief op u voor te scheten. Ja. Zit gewoon geen talent meer? Ik weet het niet of ze zijn geen bank. Wat ze wel noemen met, hè? Ja, met allemaal. denk een beetje geveulig. Met dat corona en dat gedaan, ze allemaal, hè? Maar... Ja, goed, met de vogel, dus op het einde van de optocht bij Dichtblieb best toe. Keizerin, zal maar zeggen. Oh, zo. Dat is fijn, toch? Dat is gewoon goed. Dan moet ik me een ander bord maken op de rug. Hè? Wordt gezellig onderweg. Ja, leuk, ja? Leuk, ja. Leuk wat klummen en omstreken, dus ja, dat wordt goed. Goed zo. En ik ben ook voor klummen, dus. Hè? Ja, gebeurt, ik ben niet van Halsberg, maar ik woon toch al 63 jaar hier op Klummen. 63 jaar in Klummen. En ze is van 1934, Ruud. Klopt dat? Best in 1934? Ja. Zo. Dat is toch niet aan te zien? Ja, nee. Dank je. Ik ben misschien de oudste Einzelganger wat metgeeft. Ik denk dat het toch kort tegenaan zit, joh. Ja, een domme het Gerda de vogel afgeschoten. Ja. En het is hier op Klummen. Dus ja, dat moest ze ook meedoen. Hè? Als het zo weer is, een middenlummer. Dat is al lastig. Ja, dat moet je maar volgend jaar Wilder moet kennen, Gerda. Oh, Wilder, ja. Wilder, ja. Hey, dankjewel, leuk dat je er is. Ja, daar ook. Veel plezier nog, hè? Ja, dank je. Het is goed, ja. Ja. Leuk. Ja. Handtekening, Ruud. Ja, het had ook Maarten Bonnemeyers kunnen zien. Ja, precies. Tuurlijk. Zoek maar. Zie ze gewoon net. Goed dat Gerda dat even vroeg. Maar dat is weinig verschil tussen Ger Frenke en Gerda Fransen. Ja, inderdaad. Qua naam niet, qua oestrolling niet. Nee, dezelfde bril. Is het misschien Ger? Het is misschien Ger Frenke. Het is een bril. Ja. Nummer 27. Klopt dat? Ja. Dat is Al Vinken uit Oken. Ik had de mailbox kapot. Uit Oken? Ja. Ja, je had al dat met gedaan. Dag Al. Wat is er fout gegaan? Hé? En wat nu weer? Had ze de mailbox kapot? Genoeg mail op de jas, hè? En op de box. En toch wifi en de mailbox kapot. We hebben nogal wat ICT-problemen, hè? Hey. Ja, we trekken alles weg. Ja.
Maar het volk is ook nog klimmen getrokken, dat is wel fijn. Van 27 is het logisch om naar 22 te gaan. Smakelijk. Zeker. Hartstikke leuk. Fijn. Gelukkig, mensen weer aanwezig, andere deelnemers. Natuurlijk gewoon de estafette, dat was ja leuk, alternatief. Wat gebeurt hier? 3 man in de paardenkop, maar nu heel volk erbij, andere deelnemers. Zo'n alleen. En nog even. Almoedig kroepen, schravelen of klimmen. Ja, hij is erbij. Leon van der Bos, Oetermung. Ook een vaste deelnemer. Fijn dat je er ziet. En we hebben al eenmaal in spagaat gezien, maar dit gaat er nog even overheen. Mooi weer. Oh, jongens, nog even. Het schravelt zich naar de finish. Fijn dat je er ziet. Dat heeft al 700 meter gedaan dan, Tom. Derde jaar Prix. Eindelijk. Zo kunt ze zien dat de plaatsnaam klimmen toch ook mensen weer inspireert. Zeker. Zo. Oh, daar zit Ruud al te wachten. Eindelijk heeft er door dit jaar. Ik kan eindelijk naar klimmen. Ja. Als je ook afvroeg waarom loopt hij optocht niet door, ja, dan is het met dit soort deelnemers te maken, met dit soort ideeën. En moet alles dan snel in het leven? Nee, toch Robert? Nou ja, wel als we weer de roep moesten met uitzending. Dan moet het misschien een beetje sneller aan. Ja, maar dat moet de regisseur dat zien we dan wel. Twee, anders laten we gewoon, ja, precies. Ruud, zeg hem even dat het er is. Ja. Best erbij nog, hè? Wie nou ben ik er, Ruud? Wie ging dit zo? Is dat een idee? Ik heb het gemist, jong. Ja. Eindelijk. En Zijn we weer, hè? De jury, Tom, Robert, José, Fijn. Ja. En het publiek, eindelijk. Verzin nog weer. Ja. En doe best bijna op de knieën binnen. En interactie weer, hè? Met de lui en met dich. En met de klinkers. En met de klinkers, ja. Niks aan de hand. Nee, fijn. Fijn dat ze het wisten, joh, man. We hoeven alleen nog maar door de grond te kassen, hè? Ja. Wat zit de Roger dan? Dat vind ik knap, dat de Roger het gezien. Misschien via de app of zo, dat ze dat vroeger... Ja, dat is ook maar Roger kijkt natuurlijk met vanaf Toes. Ja, die leed met een snotneus onder de dekens. En dan ga je dadelijk straks stemmen op al die mensen. Ja. Want dat kan via de website l1.nl. De eerste stemmen zijn al binnen, dat lijkt me een beetje vreemd. We zien pas bij nummer... Hoe zitten we ergens? 23, hè? Ja, 23 komt er nou aan. Maar goed, er moeten een paar keer stemmen op die favorieten. Ja, dat is niet... En Joke Geurts tap beer. Als beerkoningin. Geef een rondje beer. Lig of donker beer. Zo'n gemak, zeg. Ja, dan moest er toch weken van tevoren mee bezig zijn geweest. Ja, maar dat is prachtig. Het klein wat ze gemaakt heeft. Hè. Een koningin. Koningin. Ik ken een kopje van. Lekker beer. Lekker donker beer. Woordspelingen, echt dat beer. Ik kreeg er geen kopje van. Nee. Geef een rondje beer. Lig of donker beer. Lig of donker beer. Geef een rondje beer. Alles goed. Het is ook wel fijn dat we ook in deze periode nog een klein beetje een glimlach kunnen toveren. Nog een beetje humor kunnen brengen. Zeker. Klein beetje ontspanning, daar is half vaste ook voor bedoeld. Heel even alles loslaten halverwege de vaste tijd. Niet dat Emus nog vast. Nog, ja, er zijn nog wel mensen nou, die vast zijn. Die misschien nog wel achterhuur. Die misschien gaat vast. Gaat vast of al. Maar eerst nog even de beerkoningin. Ja. Joke Geurts uit Oorsbeek. En hij is nummer 25 inderdaad. Rem Rademakers. Ook wel goed klimmen. Hoe zijn die bomen eigenlijk? Ja, toch fijn dat de paus nog tijd had om ook nog klimmen te komen. Jongen. Nee, ja.
daar heb ik niks aan. Daar heb ik niks aan. Ik heb een voorbeeld. Niks aan al? Ja. Dankjewel. Geen sponsors. Ja, maar kijk mij ook zo zijn. Dat moet spontaan komen. Ja, dan moet ik zeggen ja, dat doen we. Weer over de gronken, hè? Ja. Zonde. Het heeft toch een beetje ping. Ze hebben me gezegd aan klummen en laatste publiek. Wat is met de actualiteit? De wedstrijd, Robert? Ja, de paus krijgt die bloemen niet meer in Nederland, hè? Nee. Wat waren dat weer? Hoe Posterholt, meen ik. De bloemen, de man deed het al jaren uitvoert. En er was 20 geld voor. Verkeerd Dus afgesneden. de bloemen, die bloemen gewoon niet meer naar het Vaticaan. Ja, hoe zijn die bloemen? Dus de paus, de vroegere paus zag van dank je voor die bloemen. Ja, dat zag de later al niet meer. Maar goed, er waren nog wel altijd Nederlandse bloemen. Maar die zijn er dus nou niet meer. Helaas, met Posten ook niet. Ja, heb ik mijn En dat is niet alleen voor het beeld niet zo, maar dat is natuurlijk ook voor handel ook niet zo geweldig. Ja. Dus, en ook komt de paus toch vragen of dat ze misschien toch nog die bloemen kunnen krijgen. Alweer geen bloemen. Ja, beste Franciscus, we kunnen er ook niks aan doen. Nee. Let even op de details. Hij is natuurlijk met de paus mobiel. Hè? Ja. Want onze huidige paus die kan natuurlijk best wel te voet. En het hert voor Oekraïne heeft ook opgespeeld. Ja, daar gaat ze met die negeter. Ja. Die gaat af wie een negeter. Nee, geen sponsors, geen bloemen. Voor paus Franciscus dadelijk op het Vaticaan. Misschien nog deze noodkreet nog wel, Tom, maar ja, ik mogen het te betwijfelen. Over kreet gesproken. Een beetje ruim maar vlot gooien met water. Is dat wie water? Dan gaan ze wel gooien. Oh nee, dan kan het goed. Eigen kweek is dit. Ja. Vanmorgen ben ik vroeg opgestaan en ben met iets de mes gedaan. Iets de mes gedaan. Uit van het balkon gezet en vandaar ben ik ook de groen binnen. Kan ik ook zien. Hoor ik om sponsors voor bloemen. Niks toch. Maar die keken mij ook allemaal zo toe. Maar één ding kunnen we nog hebben. Mijn baas had gezorgd voor dit weer. Dat klopt toch, hè? Heeft het goed gedaan? Ja. Net op die tijd. Ja. Dus, je kunt soms geen later, maar dat kun je nog geven. Ik zal het toch maar een zegen geven. Hè. Spiritus, petroleum, ja. Dankjewel. Nummer 29 is John Verhoef, Sylvant. En de heet met ons een appelkut te schellen. Ik heb mijn vrouw gezegd dat ik mijn arm voor mijn slechte rampen tampen. Oh, wacht maar, jongen, oh, wacht maar. Ik heb nog een appeltje met dicht te schellen. Hallo! Hallo! Ja, de pak zijn gezegde en de beeld ze doet. Met een appel. Ja. Dus bedrijfsemes. Ik heb toch tegen mijn vrouw gezegd. Ik niks. Dat ik mijn arm voor mijn slechte rampen. Hé, was dat? Hé, was dat? Oh, wacht maar, jongen, oh, wacht maar. Hé, was ik dat? heb nog een appeltje met dicht te schellen. Oh ja, dat scheelt. We hebben ook nog een appeltje. We hebben al 2 om te chillen. Jo. Alsjeblieft, John. John Verhoeven, Sylvant. We hebben toch overleefd. Gelukkig. Ja, toch gevaarlijk, hè, dat vak wat we hebben als commentator. Ik kies toch alle aandacht en ze weten dich te vinden op internet. Ja, nog een alaaf. Ja, van de ene of de andere laaf. Mevrouw, ik ben carnavalsgek en tattoo-fan. En dan ik tegen papi wacht ik 11 jaar oud, ik wil een tatoeage. Die idioot, dat kies er niet meer eraf zetten. Ik zei tegen pap, ik wil alleen maar alaaf erop. Dat laat maar gewoon zetten. En dan heb ik op het boek alaaf laten zetten. Chic hoor. En dan ben ik de Einzelgänger opgelopen in Rimburg bij de Wespelen in 2015. En daarna heb ik nog laten tatoeëren in 2016. Dan ben ik naar Mechelen gegaan in 17. Bij de Breuzelaren. Toen bij de Eikkaters. Nou, dat tatoeëerder in de kater, dat had ik verschreven. Dat was een Kessel Eik. Toen bij de Keisschieter in Geesteren. In 2020 was corona. Vorig jaar was de estafette. Toen ging ik in de deur. En dan moest ik nog klimmen erop hebben. Hè. Ben je nou de hangschiefmaker geweest? Ze zei, Frank, geen probleem. Ik heb geen plek meer. Geen probleem, dat trek de broek naar beneden. Nou, had hij me de nuut getatoeëerd. Alsjeblieft. Conclusie, hij had hem de neut getatoeëerd en die deelt uit. Hallo. Frank Pels, het Landgraaf. Gezeten aan zijn tatoeages dat er gewoon ieder jaar erbij is. En de zal 's morgens opstaan en denken, ik ga me eens volkliederen met
tatoeages. Want het is half vaste. En ik laat mijn boek live op televisie zien. Heerlijk. Geen enkele gêne. Ik weet ook niet waarom mensen staan er maar wat te lachen. Er zelf ook niks van, hè? Het zal wel zo zijn. Ondertussen is het een heerlijke zondagmiddag in het voorjaar. Officieel nog niet dus. Ja, leuk. Ja, is goed. En dan zie ik je straks wel, hè? Oké. Wat krijgen wij dan? Ja. En dan kijk, jullie lopen allemaal met die beetjes rond. Maar dat heb ik niet. Ik heb alles in de schoen zitten. En in mijn linkse schoen, geloof je niet, daar zit mijn camera. Ja, zeker. Dan kan ik ook alles filmen, hè. Ja, dat is leuk, hè. Ga hè. Nog eens even met de beetjes zo. 1, 2, op. Dat is leuk, hè. Even met de beetjes zo. Laat je ook nog eens zien. 1, 2, 3, hop. Ja, gezellig, hè, hier, hè. Ik vind het wel leuk, die tralies zo, hè. Zo, dat vind ik leuk, hè. Dan heb je niet wat last, hè. Gideon Heesakkers uit Heerlen. Dat weet ik ook niet waarom. Hè? Maar het is wel gezellig. Ik vind het hier een gezellige keer. Volgend jaar ga ik weer mee, hè? Hè, dan gaan we weer. Dan gaan we nog 1, 2, hop. 1, 2, hop. Ja! Wijnkes in de log. We kunnen alles doen samen, hè? En je wordt gedragen, je hoeft nog gewoon rond te lopen, hè? Dit dag ik gewoon niet lopen en klummen, ik loop niet dragen. Nee, je hoeft niks te doen. Zit er? Tweeganger. Ja. Twee keer zo lui. Dus als gemeenteambtenaar. Ook een clichébeeld natuurlijk. Ja, zeker. Wie weten wel anders. Ja, tuurlijk. Het is ook een klein beetje variëteit-theater. Tuurlijk, zeker. Dat is gewoon een strootartiest, hè. De vrouw had geschopt. De belangrijkste ster die we kennen aan de hemel is de grote beer. Wie is hier met de merkensnaam? Maar nou, volgt de grote beer. Maar nou, alle sterren zijn vrouwelijk. Hoe is dat? Hadden ze een maan in de hemel is nachts gestrolen. Wie is die sterren heen? Wie noemen we die sterren? Vallende sterren. Marco Borsato, Lil Kleine, Ali B, Mark Overmars, allemaal vallende sterren. Ik hoor onder het waterbandjes. Ik zit er ver aan de wc moeten horen. Sterren op het doek. Die heet Wim Pelser. Ja, we willen ook nog een keer huren wat er Wim Pelser te zeggen heeft. Hij zijn schön meisjes. Wim Pelser uit Landgraaf. Ik heb me nog in de broos gegooid, eerlijk. Ik hou nog speciaal. De vrouw had geschopt, de ganse keuken had ik verzout. Dat is nu. We kijken op onze televisie naar Sterren op het doek en luisteren wat Wim te zeggen heeft. En daar heb je nog speciale nu. Wie is weer met haar voornaam? Kleine. Johnny, volg de grote beer. Er zit in de beide bar. Ik heb hem al. Ik heb hem al. Zeker. Dat staat hier. Speciaal getatoeëerd. Roger is krank, maar die stikken van elkaar ook. Kom mee. Ruud, wat is ze aan het doen? Ja, ik kreeg eigen getatoeëerde nu het. Kijk. Ja. Ruud, Tom Doesborg. Speciaal voor ons gemaakt. Ga maar brengen. Ja. Gewoon net aan de nuurt van Tom zitten. Kijk wel goed. Dank je, Frank. Nee. Tom Doesburg op de nuurt op de tatoeëer. Ja, we zijn schiefmaker geweest. Maar dat 60 jaar. Ja. Dat is echt heel knap gedaan. Heb ik Roger laten tasten, maar ja, die moeten dan maar achteraan keren. Hey, en wordt tatoeëerd ze voor nu wel, ja. Heb ze nog wel over? Achter de oren of zo? Wilder. Misschien netjes tussen de zagen, misschien tussen het voorlopen. Ik weet niet waar je dat ook voor de muren. Moeten we daar strepen trekken. Ik hoop dat ze het eraf kiest vanochtend. Strepen trekken. Dat is getatoeëerd, maar dat is ook het ergste. Die bij de EK bezig worden verschreven. Ah ja. Ook dat nog. Mag ik niet doen. Dank Frank. Alle tattoos bijeen. En zelfs die neut heeft de vol getatoeëerd.
Is ze nou die eigen neut om? Het lijkt me toch een van de gevoeligste plekjes om een tattoo te zetten. Ja. Maar ja, sommige mensen zien keihard. Oh. En er zien ergere dingen op de wereld als getatoeëerde neut. Nou, daar kunnen we het weer mee doen, hè? Een jaar lang. Zeggen de mensen van, heb ze gisteren al eind tv gekeken? Ja, ja, wat waren dan? Ja, getatoeëerde neut. Nou ja, we zussen die. Nergens toch? Het pittoreske klummen hier bovenop de berg op het Friedhof. Daar zien we op deze zondagmiddag van Halfvaste 2022. We ontwaken uit een coronacrisis. 2 jaar lang geen echte Einzelgängeroptocht gehad. En nu kunnen we het volk weer met wat flauwekul blij maken. De sterren op het doek haalden de zaak flink op. Misschien dat Ruud Wim deze kant op kan laten komen. Wat proberen. Ja. Dat is actueel, hè? De sterren op het doek. Beetje aandouwen. En de vallende sterren, hè? Noem de Marco Borsato. Ali B die natuurlijk Wim, de echte sterren die zitten door nog wagen, dat weet ze. Hè? Je moet eens kijken. Voor er ook bij hangen op het scherm. Best betaalde ook hier. Ja, Wim heeft toch een echt schilderie gemaakt ook, hè? Zussen, van olieverf. Ja. Ik wil eens even wat de kijken wie gemooid had. Gemooid, ja. De uur stond nog niet erop. Nee. Ja, nee, je verdiende nog net. Oké. Als bekende sterren zit heel jongen gaan die veredelde frietenboot te vertellen. Dat ze naar al die gekken moeten kijken. Maar ik snap toch ook, hé. Een grote bier. Ja. En wat zijn ze tegen die sterren heen? Vallende sterren. Juist de Mo, Marco Borsato, Liel Kleine, Ali B. Noem ze maar op, allemaal vallende sterren. Er komen er nog meer bij. U komt net aan de rij. Je weet het nooit. De vrouw wordt schroebig, hou de ganse boel, de ganse puter zo. Nou, de vrouw is blij dat Wim een dag nog klummen is. Ja, precies. We zien bij nummer 31. Even luisteren. Bijna op 11. Lars Maarsen. Uit Voerendaal. Terug ook. Gezet Wally, het lied van Licht Wally. Dit wordt echt geld weg. De Zoomcoin, vergeet de Bitcoin. Dit wordt echt geld niet meer. Oeh, cryptomunten. Heb je die? Nee. De Zoomcoin. De nieuwe carnavals cryptomunt, de Zoomcoin. Zo, de krieter rennen van mij. Believen die de waarde hoor je, Tom. Dat is de vraag, hè? Die coins. De ene keer kreeg ze er 30 glazen bier voor en de andere keer kreeg ze helemaal niks voor. Dat is een beetje speculeren. Ja, hè? daarom. Dat is wat Lars ook duidt met het publiek. Een stuk worst bij de finish, dus ze moet al die cryptomunten weg, ja. Ook wegkrijgen. Je hebt er goed van gespaard, zo te zien. Je hebt er nog zat. Ik heb met vastgelopen de ganse test vol met verschillende muntjes, toch ook? Ja. Of zo'n leken met allemaal muntjes. En ook deze Einzelgänger is volop actief met het publiek. Wat is ze aan het doen? Een vastgelopen Marco Sinsen uit Borges. Ja, de boer kennen we natuurlijk als de mens die namens de gemeente alles controleert. En een boer kent ze fijn als een soort van sjaalgebroek, hè? Kleurig en fleurig. Ja, maar hij duidt iets met de telefoon. Ja, stuur geen Pickwick. Dit gaat een hang. Ik kan even niet goed zien wat dat is, Tom. Zus u dat? Ja, maar de cameraman gaat er nu naartoe. Oké. Snap je, mevrouw? Ah. Mag ik komen nu? Ja, dan ben ik ook mee met Marco. Ja. Maar de kind beter een Pickwick gestuurd krijgen als een dikpik. Ja. We moeten zo van alles voor samen. We hebben het over Mark Overmars gehad en over een Pickwick of dikpik. Dus dat is goed op elkaar aangesloten. Ja. Oeh, immers op de gemotoriseerd verkeer.
Nummer 32 hier op de brommer, wat is het? Ja. Klummen, dat vind ik maar niks. Dus... is wel leuk gevonden. Leon Derks moet neer. Ik heb er helemaal niks met. Want natuurlijk wielrenners, je moet altijd klummen. Hè? En de Tour de France, de Giro en 1 klummen. Weet je wat ik doe met de fietsschoen achter op de scooter? Hoef je niet te klummen. Dat vind ik erg leuk gevonden. Ja, is goed. Simpel maar doeltreffend. Zeker, mooi gedaan. Tuurlijk, alleen, wat zien ze nou weer? Oh nee, die zoekkunst is niet, dat kan je nou 10 verkrijgen. De studie van de Kenger vanavond gedaan. Ja, wat heb je gekregen? Ik heb een zoekcoin gekregen, een zoekcoin. Ja. En voor een appelsapje volgens mij, daar ben ik niet zo heel blij met. Doe ik dicht aan. Nou, dit moest hij van mij hebben. Oké, dank u wel. Of we geven die aan Roger. Ja, stuur ze op. Ik stuur ze naar Roger op. Appelsap is goed, als je een beetje ziek bent. Stuur hem op. We gaan kijken naar... dat is Leon Derks nog goed neer met klummen. Dat vind ik maar niks. Het is goed en lekker waarom dat hij dat maar niks vindt. En de mensen... 33. Ja. Nou ga je er snel achterrijden, even goed in de gaten gooien. Ook heel actueel natuurlijk. Grensoverschrijding ten strengste verboden. Ja, dan hebben we over grensoverschrijding vandaag toch. Goed, dat zegt dat in de gaten. Ja, maar goed, ja. Dan zien we terug bij Mark Overmars. Maar bij FC Antwerpen vonden ze dat allemaal niet zo ernstig, dus dat mocht gewoon beginnen. Dit is John Vrolings, Oetheerlen. Met zijn spel zonder grenzen. Hij blief ook wel goed aan de kant van de peul. Ja, want we mochten niet overheen. Ja, dat ga je niet missen. Nee. Is goed gevonden door John. Dan moet ik eigenlijk wel huren wat hij zegt. Misschien kunnen we op het werk ook zo'n grensspoor iedere dag metnemen. Dan gaat ze nog niet overheen, hè? Nee. Dus ze gaan MeToo'tjes. Een shutter met een Turkse achtergrond. Ik dacht al, waar komt die herrie vandaan? Precies. Ja, simpeler kan het niet, hè? Nee, eigenlijk een Turkse achtergrond. Ruud bij Sosja. Ja, Sosja. Volgens mij de jongste deelnemer tot nu toe. Ja, dat is mij ook. En hoe had je het bedacht allemaal? Hoe is het gegaan? Ik vond het zelf goed gaan. Ja, en het idee, waar kwam het idee vandaan dan? Papa had het bedacht. Had hij een beetje geholpen? Ja. Oké, voor de bonuspunten. Ja, toch? Ja. Hey, gingen mensen allemaal applaudisseren en zo vuurdig? Wordt het leuk? Ja. Oké. En hoe nog even een prijsje pakken eigenlijk, hè? Ja, eigenlijk wel. Oké. Hey, veel plezier nog. We zien ons straks, hè? Ja, dankjewel. Sosja, even applaus, hè? Applaus ook voor Paul Roberts. Goed Wessem met de shutter met de Turkse achtergrond. Pandemie. Dag samen. Wilt je hier een lekker stukje pandemie? Ja, dat doe ik. Hoppa, hoppa, hoppa. Nee, ik heb getraind inmiddels. Ik weet het, mevrouw, maar met die pandemie zo maar compleet kloren. Dat puin op. Bah. We hoeven niet alles uit te leggen, Robert. Nee, toch. Samen, hallo. Wilt je ook nog een lekker stukje pandemie? Alsjeblieft. Want je weet, met die pandemie zo maar compleet kloren. Bah. Dat puin op. Hallo samen. Hallo.
de pandemie wordt dus gebracht door Kevin Keulers, Oetstein. Eigenlijk is ze van Kunder, van Kunrade. Ze is eigenlijk de ex-jeugdprins van de kaatboeren. Ah, kijk eens aan. Niet deze mens, maar met de pandemie. Ik weer ouder en gewoon langzaam achteruit. Zit Ben Blom uit Valkenburg. En ook deze mens is al 3 uur achteruit oplopen. Berg op, berg af. En dat gaat echt langzaam achteruit, Tom. Hè? Ja, dat zeker. En dat is al 3 uur. Dus binnen nou en een uur moeten we alles gehad hebben. En de prijsuitreiking. Nou. Je moet even doorlopen. Ik beloof even niks vanmiddag. Ik weet wat een dag vanmorgen brengt. Doe wat je nog kent. Denk niet wat je al in je hoofd wil. Het advies kregen we van Ben Blom. Ja. Wilt je ook nog een lekker stukje paardemie, meneer? Ja. Ik ga u verrast. Ik sleet ook alleen maar vliegen af, hè? Dat ken ik niet meer. Alsjeblieft. Spiegel, met die pan met mij is allemaal compleet kloor. Dag mannen. Hallo. Ja. Wilt je ook een lekker stukje paardemie? Heerlijk, pandemie. Alsjeblieft. Om te weten, met die pan met mij. Dat wordt compleet kloor. Ja. Dankjewel, hè. Alsjeblieft, door de smaken, hè. Kunnen we je er alleen maar mee eens zien. Tuurlijk. Oh, de plaats. Je ziet de mensen dus niet. Je ziet de mensen pas als ze voorbij is. Ja. Hè, dat is ook apart. Zo'n op te lopen dan achterhoed. Ik gaat heel langzaam. Als het maar halt heet, Tom. Ja, want hier is het net een beetje derde categorie. Ja, hè? precies. Ja, dat moest dan maar zo'n ganz stuk volhooien, hè. Prachtig gezicht ook, Tom, hè. Al het volk aan de kant, Ja. het Sunkwoord-sheet. Dit noemt ze Slow TV. Ja, mooi. Ja, precies. Maar ja, laat ons niet jagen, hè. We hebben er lang op moeten wachten. Dat het omhoog. En is hier weer een pakketje komen erachter. Dat is Chris de Haan uit de Wielandschool. Track and Trace. Nou, Chris, wat Hier is gewoon. nog een mevrouw die hem alles besluit heeft. Wat voor nummer woont er nog eens? Het is een F23, hè? Ja. Door dat ook maar volgen via de app. Hoe biedt u het pakketje na? Ik kan er een pakketje volgen. Ik zou het laten zien, hè. Niet schrikken wat erin zit, hè. Track and trace weer wat het is, hè. Ja, ik ben kapot met die pakketjes allemaal, hè. Welkom Trace. in de Welkom optocht Trace, met van Track and Klimmen. Trace. Ja, je moet de pakketjes trekken en Trace zit dan erin. Ja, we weten natuurlijk als het toe is, als je besteld is, kent ze via Track and Trace zien wat die pakketje blieft. Ja. En deze nemen we goed met, nog dan op te gaan klummen. Ik heb geen post meer, hè, pakketjes. En in de pakketje zit Trace. Had er ook geen besteld? Ja, dat kijk je niet te zien, hè. Ja, ik zou het wel te zien, hè. Ik heb me de vorige keer pakketje besteld, een pakketje vorige. Wat lief. Mijn pakketje. Hij is gewoon van de Nederlandse post, hè, dus niet uit China. Ja. Ik trek race. En ook Chris Kastje weer toe, hè. Kitje koud. Oh, hij trekt trekt het lang. Ja. Ja. Ja, hij trekt en Trace. Ja, hij trekt met Trace. Hij heeft ook alle tijd, uiteraard. Gaan rekening houden met onze uitzendtijd. Warme zuur, hè?
Dus ze denken. En daarachter gebleven met mijn rollator. Dus volgens mij gaat het ook niet zoveel sneller, maar goed. Daar zit nog iemand tussen. Kijk of de track and trace gaat vroeg getrokken kunnen weer. Hè? En ik denk, als ze 18 is, dan is ze best geschikt voor de zorg. Dus bij deze is ze gekwalificeerd voor in de zorg. Over 11 jaar mocht u zich melden. Dan hebben we geen tekorten meer, zeggen ze. Hopen we. Dan eens even kijken. Met al die tekorten in de zorg. Eens even kijken of we ze nog wel kunnen vinden. De juiste. Eens even, mevrouw hier. Hang eens even rechtop. Rek ik eens even helemaal goed. Ja, blijf in het rood, hè? Ja. Jij er niet meer, hè? In de zorg. Nee, dat wist er al. Nou, bij deze weet ik het heel zeker. Gekwalificeerd als tekort voor in de zorg. Natuurlijk het actueel zijn, het volgende thema. In de zorg, net als in veel andere sectoren, is er grote behoefte aan mensen die komen werken. Ja. En dat pakt hij bij de kladden. En dit is een meetlat. En dan moest ze hoe groter zien dan die rode strepen. Dat is volgens mij wel natuurlijk, er vallen er veel met aan. De keiharde maatschappijkritiek van Ank Evert. Ja. Oetserum. Ja. En misschien denken ze van, goh, mensen werden wel gestimuleerd door mij om toch in de zorg te komen werken. Hè, als ik zo bij de optocht met loop. Als het kabinet het nou lukt om dat te stimuleren, dan doen ze het helemaal in klummen. En Trace zit nog altijd in een doorstop. Ja, maar dat hebben we niet in beeld. We zien natuurlijk een kijken naar het volgende nummer. Ja. Dat is nummer 39. Thijs Engels uit Meijel, ook altijd present. Door Thijs. En voor Thijs is het een race tegen de klok. Ook dit jaar weer. Ja, 2 teams. Ja. Kom ze erop, Thijs. Race tegen de klok. Ja, ik denk het ook. Ja, die zeggen gewoon niet in naam. Het is voor mij een maand, zeggen ze. Ja, ja. Leuk is het. De klok, de tijd, altijd uitdagingen voor ja, hebben elk jaar, deelnemers. Kijk eens op de afstand, kent het volgen. Ja, neem nog een keer. Wat ze besteld hadden. Ja. We willen natuurlijk weten wat het is. Want toen kent ze het track and trace. Ja. Neem het maar op. Gaat nog in. En een klok. Je gaat nou winnen, maar nu gaat het verliezen. Let maar eens op. Ja. Dan gaat de klok weer. Leuk dat we nog een keer te zien krijgen. Race tegen de klok. Trouwens, deze uitzending wordt ook een race tegen de klok. Dat vind ik ook. Ja, klopt. Nou, we zien over de helft op, dus... Thijs heeft ons gezien. Ja. En het rust gezien. Ja, dan maakte wel snelheid. Oh, nou stopte. Ja, dan ga ik het doen. Natuurlijk het team van Max Verstappen, de ook een race is vandaag. Jazeker. Goed. 5 onderwerpen lopen nu door elkaar heen tegelijkertijd. Ja, je moet even goed in de gaten houden. Zeker, allemaal mensen van de zorg. Ik ben het zeker naar de juiste. En ik hou het springleven te carnaval. Vanuit mijn hart te wens. Ja, Paul van Vechel. Hij heeft altijd een soort fietsontwerp bezig. Ja, klopt. We moeten wachten op de optocht. Dit is weer de eerste optocht die we daar hebben. Meestal kun je ook met het openbaar vervoer.
Met die salage ook met de fiets, Linse? Dat hij een klum heeft gekregen. Ja. Ik vind het heel schoon met al die collega's, Einzelgangers hier te zijn. En we hebben gewoon veel plezier met al dat volk, het publiek wat hier is. Het is toch niks als mooier als dat het publiek aanwezig is. Hè. Geen publiek, ook geen optocht. Dus we gaan ervoor. Ja, zo'n man als Paul van Veghel heeft natuurlijk ook 2 jaar binnen gezeten. Ja. En zijn grote hertenwens is een springlevend hert voor de vastelovend, voor de carnaval. Ja, zelf weten het, hè? Nou ja, zo'n mensen die wekenlang, maandenlang aan te bouwen. Ja. Duidelijk altijd mee in de optocht van Heerlen, van de Winkbulen. En voor hem is dat een klein beetje een toetswedstrijd, hè? Even bergop, richting klimmen. Ja. Hier is hij. Nummer 40. Hier is Agnes. Pagen. Wat heeft Agnes ons te vertellen? Oh ja, korter douche. Daar hadden we het straks over. Ja, inderdaad. Goeiedag. Ja, we komen de spontan aan de zee. Ja, kun je een hand geven? Ja. Korte douche natuurlijk ook vanwege, ja. Deze douche is ingekort. Ja. Dus dat is niet meer ongestaan. Nee. Dat is eigenlijk onmogelijk, hè, om korter te douchen. Dus ik heb toen een paar vrouwen die, als ik vroeg wel eens kind ze wat korter douchen. Ook heel actueel natuurlijk vanwege de, ja, wat het kost. Luister maar naar Agnes. Ja. Dus ik sta hier neer. Aan de kraan kom ik ja net. Het lastentechnisch is de gunstige. Ga ik op en neer. Aftrekbaar? Steek ik de bullen eronder opletten. Tot bulles, ja. Ja, dan kom ik dan aan de zee voor niks. Het werkt gewoon niet. Ja. Hallo. Het zijbekje zit nog op hetzelfde niveau, maar de douche is ingekort. Ja, lastig. Lastig. Agnes Pagen uit Ejelser. Heerlijk knikje. Hey jongen, hoe is het? Dankjewel. Tot ziens. Tot ziens. Gauw in. Agnes heeft wel schoen uitgewerkt, Tom. Hè? Ja, zeker. En Agnes gaat ook om de zoveel meter op een knieën, hè? Dit is de optocht. We hebben al wat volk op de knieën gehad. Ja, dat moet je vandaag. zeggen, ja. Dus kijken wie Ruud korter gaat douchen. Het zal hem ook niet lukken. En die installaties zijn natuurlijk allemaal metgeshout. Ja. Op aanhangwagens en noem maar op. Dank voor al het werk wat erin is gestoken. De cameraman is verderop bij de Drag Queen. Ook dat is een vak, hè? Drag Queen zien. Ja, zeker. Kijk eens wat een lekker ding. Oh, man. Iets heel speciaals. Als ik het gaas gemeten heb, dan maak ik dat het spoeltjeapparaat. Dan heeft er een crème van. Dat is een heel fijn zakje. Ja, dat is heel goed voor de huid. Ik vind het. Eens proberen. Klein beetje. We kennen natuurlijk altijd de flamboyante drag queens. En dan smeer ik het dan op de bij tegen de spat door. Oh, kijk dan. Dat ben ik zelf doen. Leon Klabbers, uit Tegelen. Tegelen. Die met drag rondloopt. Het aan de man probeert te brengen volgens mij. Ja, de Kumper doet die flesjes allemaal. Ja. En de drag queens, die kennen natuurlijk altijd die flamboyante hieren die zich als dame verkleiden. En hij heeft iemand die behoeft al wel een aantal jaren om dat te doen. Leon? Ja. Maar die zit ook de hele tijd in de houthandel hè, in die scheur. Ja, daarom. Als vakman. Moet je even langers doen. Ja. Je kunt niet altijd in het interieur zitten, maar ook af en toe in het exterieur zitten. Ja. Een goed idee.
Zeker leuk. Lijkt me ook een goede vriend voor Ruud Kleine. Om Leon eens op te vangen. De ganse te drek bezig. Wat voor drek dat allemaal heet. Ruud gaat er drekken, ja. Even kijken wat hij gebeurt, hè. Oh. Ik ga gewoon stiekem even kijken. Zou dat maken? Wel, hè. Kom maar eens kijken. Oh. Oh. Wat is aan de hand? Wat had ze bij dich? Ik heb mijn eigen crèmepje, wat ik zelf produceer. Ja. En dat maak ik van graas. Als ik dat gemaaid heb, dan maak ik in het smoothieapparaat. Gewoon even brommen, hoor. Een heel zacht crèmepje maak ik daarvan. En dat smeer ik dan op de bijn tegen de spadoren bijvoorbeeld. Ja. Het is weggooien, je kent ze altijd nog, maar ik maak van niks maak ik iets. Ik word een beetje aan Clausine uit Zalk denken van vroeger. Kent ze die nog? Ja, maar... Dit kruidenvrouwtje. Maar het is dus wel dat ze met heel veel ingrediënten uit de eigen tuin, dat ze toch nog heel knap goed kan zijn. Ja. Ik heb alleen maar mensen gehoord die ontzettend eigenlijk wel een beetje jaloers zijn over wie dat echt dan nog goed zijn. Ja, ja. En lommig man kent ze een beetje voorlopig gewoon even 6 of 4, hè? Ja. Of die bing met die spadoren dat trekken, hè? Kijk. Ja, die trekken dat lijkt eigenlijk op een optocht lopen zo. Dus, ja, dat gaat fantastisch. Eet genoeg drek bezig, alles bezig, hè? Ik heb van alles bij me. Ah, jong. Ik maak allemaal een blaadje klimop op de ogen. Ja. Dat is ook fantastisch. S'nachts gewoon. Ja, niks aan de hand. Ik zie door het dames zo, die kennen dat gebroken. Volgens mij willen die dat. Zeker. Blaadje klimop voor op de ogen. Ik zal het nog eindelijk keer zeggen. Leon Klabbers uit Tegelen. Voor als je hem tegenkomt. Morgen of overmorgen. Oh, waar sticht dat? De drag queen van Klummen. Wist dit? Nummer 43. Wat zei dat? En nou de handjes omhoog. Me too, gaat het over. Grensoverschrijdend gedrag. Piet Willems, Oetsjenne. Ja. En nou de handjes omhoog. En hij is oké. Ja, het is natuurlijk wat, hè. Ja. Het beïnvloedt natuurlijk ook de Einzelgangers. Ja. Dat hele MeToo gebeuren. Het grensoverschrijdende gedrag wat we al voorbij hebben zien komen. Ja. Gewoon wel mee dat ze dicht nog nooit gepakt hebben. Ja, onvoorstelbaar, hè. Ja. Maar zit nou toch niet aan dicht, Tom? Nog niet. Als het daar begint te kniepen, dan... Ja, precies. Even kijken. Als een beetje elkaar opwärmen moet er kennen. Ja, toch? zeker. Als we koud krijgen, dan... Kijk of het een drag queen kan voorzien. Dat wil door. Ja. De handjes, ik ben oké. Daar blijft met zijn handjes vanaf. En een dik pik nog erbij. Ja, op bezoek in Klummen, Hatseflats. Wat is hier aan de hand? Optocht nummer 44. We zeggen er even bij. Erik Boeste, Oetwielree. Hatseflats, massa is kassa. Oh, Pieter Gillis. Dat is de baas van de Ooststappen vakantiepark. Dat is de SB6 is. Ja. Massa is kassa. En volgens mij moet hem duidt hem naar Noord. Ja. Is wel eens gezien, hoop ik, toch? Nee, Pieter Gillis, ja, dat is een beetje de typisch figuur. Stijn Riek. En niet al die vakantieparken van... en massa's kassa, zoveel mogelijk mensen. En dat levert veel geld op. Een beetje een... Massa is kassa. extraverte man ook. En dit beeld wordt nou goed gebeeld. Massa is kassa. Ik kijk misschien ook in Klummen, zo'n vakantiepark dan openen. Nou ja, samen met de vrouw. En wil je het openen in de buurt, maar dat mocht niet doorgaan. Ik ga even niet meer welke plaats het was. Of de Valkenburg was. Dan kunnen we weer richting onze piepenwagen. Ja. Nou ja, een actueel thema. En af en toe wat eten. Hè, ik neem aan dat de Brabantse worstenbroodje zitten. Hè? Ja, ja. Kom eens beter. Leuk dat ze erbij. Wat doen ze over? Ja? Ja?
Ja, Ruud, wie is het met hem? Oh, is goed, maar controleren is beter. Ja, dat is vertrouwen. Want het in basis van vertrouwen deze optocht. Ja, maar ja. Maar controleren is beter. Het gaat goed. Weer is goed. Het weer is goed. Super toch? Ja, Worse broodjes, mag het goed? Dat moet zo nog wel. Ja, ik ben met de auto. Oh, ja. Oké. We zien bij Ruud van den Berg, uit Bochjes, nummer 45. Alsjeblieft, laat me gewoon van Oud-Mannekjeberg. Goed, zo keer gedaan. Wat is met Ruud aan de hand vandaag? En de volgende. Wat zei het erop? Gratis plattegrond van. Ik ga echt goed ingeslagen op klimmuur. Ja, helemaal. Higgins, klimmen. Nice, andere. Laat het niet bergen. Oh nee, maar klimmen. Alsjeblieft, laat me gewoon voor klimmen. Gratis en voor niks. Volgende. Dat is echt de plattegrond dit te bezig. Ja. En meneer, wat is? Heet ze? Moest ze bij de A zien, hè? Ja. Ah, dat is een beetje. Heet ze? Ja. Even plat trappen. Ja, dat is goed. Dankjewel. Dat kan wel een beetje in de buurt van mijn humor dan. Ja, daar moeten we op gaan letten. Meneer, hoe komt hier vandaan? Landgraaf. Dat durft het bijna niet te zeggen. Landgraaf. Ik hoor, wat gaat er nou met mij gebeuren? Ja. Zullen we een beetje door jij gerammeld? Met de plattegrond van gans Limburg volgens mij bezig, Tom. Hè? Landgraaf hebben we hier terug. Plattegrond van Landgraaf. Alsjeblieft. Kijk, netjes. Dankjewel, keer gedaan. Simpel, eenvoudig, goed uitvoerbaar. Ja. Betekent toch dat we uit van heinde en verre allerlei publiek trekken? Ja, toch? Uur de Heerlen, Landgraaf, Heidse. Ja. Oetwel hebben we net gehuurd, hè? Ja, en hij heeft gewoon overal de plattegrond van. Ja, heinig. Dankjewel, Ruud. We kunnen zelf vanaf. Eerst van Bochjes, hè? Oh, van Bochjes, oh ja, natuurlijk. Dat was toen ook de Ruud of wat hij ja, oud-winnaar. Ja, oud-winnaar. Ja. Ruud van den Berg. Ja. Altijd goede ideeën. En als ze van de berg hits, dan moest een klimmen ook eens shinen, toch? Hè? Zeker. Ze zich morgen in Klummen afvroegen hoor, waar de optochtroute, dan moesten ze maar de potgrond te volgen. Ja. En wat is de volgende in beeld bij ons? Is het nummer 46? Ik kan het niet goed zien. De baby shower. Oh ja, dat is ook al een tijdje in, toch? Ja, baby showers. Ja. Kindje geboren en dan geeft ze een feestje om een kindje te komen kijken. Ja. En dit is John Siebers uit Wansen, waar nog de publieksprijs vernoemd is. Dus dan moet Ruud dadelijk even stikken hand op natuurlijk. Ja. Verwacht je nou ook dat hij zelf de prijs gaat winnen? Denk ze? Dat ze ook gaat zien, hè? Nou, ik denk dat John nog niet weet dat we de prijs nog vernoemd hebben. Nou, laat hem verrassen. Baby shower. Maar als je Engelse taal niet zo goed is, dan kom je hier op uit. Baby shower. Ja. Ze shower met dat kind rond. Ik vind het gewoon verschrikkelijk. Kapel. Ja, echt. Ruud op weg naar John Siebers. Het is schrik ze kapot dat er nu een prijs nog vernoemd is. Dus ik ga het Ruud hem nu vertellen. Kom even met. We gaan even een mededeling voor dich. Want er is een mail gestuurd afgelopen week naar ons, hè? Ja, dat klopt. Want, de woorden? Publieksprijs. De publieksprijs. De lui op de bank kennen dus stemmen om een publieksprijs. Dat is een suggestie, hè? Nou, die suggestie is ingekopt, hè?
de kent dus vandaag als deelnemer in deze optocht de John Siepels Publieksprijs winnen. En de lui op de bank kennen dus stemmen als er had metgeschreven, dit vind ik een leuke Einzelganger en dat. Kijk even op onze website l1.nl. John kan hem zelf ook nog winnen. Dat is wel lekker, hè? Nou, dat het is niet zo dat ze best boete gesloten. Nee. Leuk dat ze er best, John. Nou, graag gedaan. John Siebels Publieksprijs. Dit is de bedenker. En er zal in de Raad van de Geschiedenis 10 naam dragen. Oh jee. Is het de prijs afgebonden? Wel een bedankje namens ons. Dankjewel, John. Leuk dat ze er best. Door de jury zit op dich te wachten. Ja, wat loop even met de camera. Ja, om te kijken wat John te vertellen heeft. Wat uit, hè? Baby shower of baby shower? Shower. Okay, ja. Tegenwoordig is van die gender reveal parties trouwens ook. Hè. Zoals last gaat van de valse hond. Nee, we hebben niet een leven ons. Dat is redelijk vals, toch? Dat is redelijk vals, ja. Daar hoeft ze geen absoluut vuur voor te hebben. Stuk gedaan, de valse hond. Het hoeft ook af en toe niet zo moeilijk te zien, Tom. Robert, gewoon leuk. In het leven hoeft het niet altijd moeilijk te zien. Nee, gewoon leuk. Kijk, in ons vak zoeken we de moeilijkheden op. Ja, precies. Maar het hoeft niet. Hoeft gaat niet. Maar dat vals zingen trouwens, ik zoek letterlijk hier een ooie aflevering van klasjeneren. Nee, over duwhoedjes lopen. Nee, dat was niet klasjeneren, dat was geen aas. Duwhoedjes lopen. Ja. De man was ook fantastisch vals zingen. Hè? Ja. Maar deze valse honk, die komt er aan weer in de buurt. Boer zoekt slanke den uit het sterrenbos. Ah. Wat was er ook weer met het sterrenbos? Ja, het sterrenbos moest deels in kap weren, hè. Omdat net moest uitbreiden. Oh, dat is het sterrenbos bij Born. Bij Born, Holtum eigenlijk. Ja. En daar moest heel veel buim weg. Wekenlang bezet. Wekenlang bezat geworden, ja. Maar die zijn uiteindelijk toch vertrokken. En die buim zien inmiddels ook deels gekapt. Deels zijn er verplaatst. En Wim komt uit de buurt, het is van Buchten. Ja. En alleen, ik weet niet of er dennen stonden. Weer en ween, verstaan, ik reun hard. De natuur, door de buim in het bos blijven zitten. Niet van een hak op de tak springen. In vol groen, nergens geschoren. Niet te veel jaren, nee, dat heb je hier. Kopen beetje spar. En geen ander eikels behalve mij. Geen ander eikels behalve mij. Dat is het ook, hè. Gewoon eigenlijk eind op eind een beetje klasseneren met het publiek langs de kant. Actueel thema, Sterrenbos natuurlijk erbij gepakt. Wim Wagemans uit Buchten. Met allemaal uitdrukkingen die te maken hebben met buim en met bos. En de slanke den, ja, dat weet toch wel, dat is Tom, hè. Wat is Truus aan het doen? Truus is aan het zingen. Mensen, wat fijn om hier te zien met dit stralende weer. En even alle ozel vergeten. Dat is toch heerlijk dat het gaat. Ja, het is diep shit, maar hier is het heel vrolijk. Lekker zonnetje, lekker windje, lekker werken. Lekker vorig jaar bij Truus Koen op bezoek geweest in Neer. Er zitten een harde kern aan Einzelgangers. Oké. En daar huurt Truus ook bij. Dat vind ik gewoon hartstikke leuk. Met het zussen, dat straalt ze uit. Hè. Ze zingt het, ze duidt het. Brengt een glimlach op de snoet bij mensen. Prachtig. En het publiek zingt met. Ja, maar het is ook het weervuur, Tom. Hè. Heerlijk. Klassieker. Natuurlijk, geschreven door Frans Boermans. Even alle oezel vergeten.
werken, lekker windje, lekker werken. Lekker dansen door het leven, niet een werken. Dan wordt het interessant allemaal over de grens. Dank Truus. Hij, dit klinkt trouwens niet wie een valse hond. Nee, dat ging best wel dit keer. We hebben een beeld. Andere gedachten, maar wij gaan voor dit. Oké. Alweer grensoverschrijdend. Grensoverschrijdend. Dan moeten we even goed kijken. Wat zit erin? Maak nog eens open. Na de finish geef je de bestelling maar door. Dit is van bij de buurt. Helian Schroen uit Beringen. Beringen? Vorig jaar ook meegenomen. Ja, ken ik wel. Alles te krijgen, hè? Over de grens. Als Chinees, hè? Ook, goed. Zeker. Jij durft niet meer als Chinees te doen. Je hebt allemaal producten die van over de grens komen. Ja. Verkleiders, inbrekers, hoe te zien. Hè? Van poppen. Maar dan moet je het wel niet verkeerd denken zo, hè? Nee. Echt van poppen haaien. Ja, dat is goed. Ja. Het jou van poppen. Oh, dat is Jan Hansen, goed boksen. Beeld van poppen. Ja. We weten natuurlijk ook wel wat dat betekent, Tom, hè? Van poppen. Is dat zo? Ja. Laat even naar Jan luisteren. Tuurlijk. Maar niet verkeerd denken, hè? Dat automatisch doen natuurlijk. Weet je. Ja, de uitspraak ik haalt van poppen. Dirty mind is the joy forever, hè, zeggen ze altijd. Daar schrik ik wel een beetje van, hè? Altijd willen weren. Minister in Nederland. En nou heb ik die baan te pakken. Ik zit gebakken. Echt die van dicht zien we al, ja. En de volgende is 100% betrouwbaar. Ze zien van ernst. een oud winnaar. 100% betrouwbaar. Uit Zevenum. Ja, kom maar eens even. Wim Ummetum. Je hebt het wel erg mooi gemaakt, Tom. Wat heet hij eigenlijk? Laten we eens goed kijken. Negatief. Prima. Wat ga ook van poppen? En weer mensen die een tasje willen doen. Ja, we hebben andere, hè. We hebben nog nieuwe. We hebben nieuwe testmateriaal. Ja? Allemaal positief of negatief over mij? Ernst is natuurlijk Ernst Kuipers, Tom. Positief over mij als minister? Uit Ernst Kuipers nog, de huidige minister en verrende van de... welke zorg was er alweer? Goed bezig. Intensive care. Altijd willen weren. Minister van Nederland. En nu heb ik die baan te pakken. Ik zit gebakken. En dan zit met de vod in de pan. Zien er nog mensen die een coronatestje willen doen van Ernst? 100% betrouwbaar. Zit je niet? Voor mij verluip ik jij de prik weer. De dokter is ook. Wim Ummetum, uit Zevenum. Dit is het gebakken als minister Ernst Kuipers. We hebben mee begonnen. En we zien bij 54. Voor mij verluip ik jij de prik weer. Nee, dat is geweest. Heb jij de prik gehad? Nee. Oké, spring in op de coronapandemie. En een prik. Met een bak beer. Ja, en geen prik. Raymond Charlier. Geen sinaas, geen cola. Goed stramprooi. Heb jij de prik gehad? Ik hoef geen prik meer. Leed een beetje aan de leeftijd van Raymond. Want de kind nog een extra booster holen. Ja. Sinds kort. Maar dat hoeft niet meer, hè? Nee, hoeft wil niet voorlopig geen prik. Nee. Misschien zijn dit ook wel de gevolgen van wie de mond uit. Van al die boosters. Misschien zit er toch iets in, hè? Denk het wel. Wat ons beïnvloedt. Ja, denk het wel. Misschien zit er ook in het andere drankje in. Wat hun beïnvloedt, wat er wel pakt. Dat zou goed kennen. Weet je ook dat je toes kunt stemmen straks als ze allemaal geweest zijn? Via l1.nl. Voor de John Siebels Publieksprijs. Voor John Siebels ook nog met mogen doen, hè? Dus, Nummer 55. Is het allemaal niet? Is het Hans Hirsch?
Waden op de nikste golf. Ja. De Corona gaat nog even door. Wachten op de volgende golf. Ja. Dat doen we met Hans Hiers. Dit is goed. In slow motion. Nee, daar is dat het dan in. Ik ga nog even op de nikste golf. Ja, deze golf was inderdaad niet veel. Nee. Misschien deze, den ook hem. Zo kennen. Hey! Want iedereen is wel een beetje bang. Leuk verzonnen. Actueel. Stiekem zien we toch een beetje bang dat er toch weer aan de golf komt om. De Volkswagen Golf. En de Volkswagen. Of een andere. Volgende kandidaat. Heeft ook weer een kes of een doers bezig. Nummer 57. Dan is het Jossie Grapendaal, Uitvoerendaal. Een Votlok. Ik ben het en doe hupset. Een Votlok. Ik ben het. Toch goed dat we een paar meter hebben om te kijken wat Ja, het precies is. Ja, precies. Het is als Emes echt een eikel vindt, hè? Een Votlok, ja. Maar Jossie is het Votlok. Maar dit hebben ze het. Ruud. Wat help ons even te branden. Ja. Wat hebben we weer? Wat hebben we nou voor Votlok? Jossie. Kijk of ze kump, hè. Kom eens even bij mij. Van heren uit Noord-Limburg die ver gaat uitleggen. Ik ben het Votlok en doe has het, hè. Ik ben het. Ja. En die gaat het. Ja, de beste Votlok, de beste beetje uidel, best een beetje een ul. Dat bedoelen ze daarmee. Ja. En doe has het, nou ja, dat kent ze zelf niet zien, moest ze naar spiegel kijken. Dat is een beetje meer, hoef ik eigenlijk niet uit te leggen, Jossie, toch? Ik ben geen dier van hier. Nee, precies. Ze snappen het daarachter. Ik zie de duimpjes omhoog gewoon. Ja. Jossie, leuk dat ze door bent. Dankjewel, hè. Van 57 naar 58. Harm Lemmens uit de Schummert. Oh, dit is 59. Nog heel even naar 58, dat hebben we gemist. Ja, hier is Zandreuver. En wat vertelt Hamos? Dat is natuurlijk een uitdrukking, hè, Zandreuver. Ja, we protten er niet meer over. En dat zal het tegen het publiek langs de kant ook zeggen. We protten nergens meer over, Zandreuver. Ja, dat zit toch nog. Corona. Ja. Zandheuvel. En ook toch het Zandheuvel. Precies, klaar ermee. Niet meer over praten. Ja, want de corona heeft natuurlijk ook wel discussies losgemaakt. Hè? Bij de mensen, bij de familie, bij de vrienden, noem maar op. Hè? Ja. We hebben het er niet meer over. Zandheuvel. Precies. Ik kom niet van het gaas af. Is toch niet gek, hè, met allemaal ooien en prei? Nee. Ik heb er nog een met. Zeker boven op de berg, dat weet je. Ja. En nog tijd actueel, het gaas af. Het is wel een beetje teruggedraaid is nou, hè? Met die prikkelen Rusland. Ja. Ik snap dat de volgende wel een beetje afstand hult. Ja, Martin Goossens uit Steinestedt, ik heb het nummer van het gaas af. En Ruud Rugem ook, hè? Ja, het boerensoep en ooien. Daarom is het goed dat we in het hok zitten. Komen langzaam in de finale. Bedenk nog toe welke 3 nummers je wilt doorsturen voor de publieksprijs. De John Siebers publieksprijs. Hij schrok zich kapot dat de prijs nog onverneembaar. Je kunt straks nog een tientje naar de uitzending stemmen op l1.nl. En dan maken we morgen de publieksprijs bekend.
En dan hoop ik dat je ook keuze hebt kunnen maken. Ja. Ik denk dat je 3 nummertjes hebt moeten onthouden die je het leukste vond. En in de optocht zien we inmiddels bij, is het Annemie Diederen? Ja, het is Annemie Diederen. Dus, dan moet ze nog klimmen. Maar ik hou van klimmen. Nee, ik hou ook van klimmen. Hallo. Het is goed gedost als een bergbeklimmer. Ik hou niet van klimmen. Ik heb dat niks van. Nee, dat doe ik al. Ja, ik hou van klimmen. Maar gewoon klimmen. Nee, ik woon niet in klimmen. Nee, ik woon niet. Nee, ik heb er niks met. Nou, ik woon in het boven op de berg. Ja, ik hou van klimmen, joh. Ja, we zien bij de volgende deelnemer. En ook hier heeft zich voorbereid op, op wat eigenlijk? Schrijver Emmeren, mensen hebben een oplossing, gekleed, leuk aangetrokken, prijsbed genomen. Tja jongens, aangezien die eerst zo klein is, geen prijzen kunnen jongens. Piet Dorsers beklaagt zich nou al, terwijl de uitreiking nog niet is geweest, over het feit dat er geen prijs zit in klimmen. Misschien een publieksprijs, toch? Ja, misschien iets voor de publieksprijs. Maar dat is veel later. We hebben die geleerd, dat weet ik niet. Goedemiddag allemaal en voor je eigen kleur dingbier hebben. Ik goed dat Ruiver ook met uit aan deze Einzelgängeroptocht. Piet gaat nog een keer zijn act doen natuurlijk, vlak voor de camera's, voor de piepelwagen. En inmiddels achter Piet aan komt eigenlijk de collega van John Siebers ook het Wansum, dat is Barry van der Bos. Doen altijd samen met aan de Einzelgängeroptocht. En Barry zegt, ik hou hem voor mijn eigen. Aan de andere kant kijken, hè maar. Nee. Ik hou hem voor mijn eigen. Ook niet stiekem van dat je denkt van... Afgelukt gevonden, de dikpik. En dan mij maar aan willen vragen als je al opstond, hè. Want hij over van zichzelf. Maar dank aan Mark Overmars, hè, dat we dit soort onderwerpen in de optocht hebben. Ja. Wat deelt Barry uit? Even kijken, wat heeft een eng? Hij had een ruime box aan. Ja, inlijsten? Ja, doe ik. En waarom kijkt je nou aan de andere kant stiekem? Aan de andere kant staat hij ook niet. En dan maar klagen, hè? Als wij hem wel zo'n sturen, maar je kijkt stiekem achterop. Ja. En je hoort dat je bal opstond. Dat is een confronterende actie van Barry van der Bos. Heel hem voor zijn eigen. In de stroot, in de prins in de stroot, de wisten hier lang. Ja, Barry van der Bos deelt blanco foto's uit. En dan ga je toch op de andere kant kijken of toch de dikpik er niet op staat. Ja. Leuk gevonden, erg leuk gevonden. Ja, het moet ook, hè. Het had niet gekund een optocht zonder dickpics. Zeker. Het hakt er te veel in onze maatschappij. Dan is het geen optocht. En wat komt er aan? Een complete wagen. Oké. Het is optocht nummer 63. Oudwinnaar Frank Hoene.
Misschien kent je nog van de allereerste bangenverval. Oh, ja. Ja. Frank Hoene uit Oorsbeek. Het wil maar niet lukken. Joren Toes. Ik kom niet aan de bak. Dat is een foute hoor, hè. Perspectieven voor de toekomst zijn onverwacht. 3x4. De oplossing is makkelijk, hè. 3x4, hè. Goed bewogen, hè. En dan... Ja. Beetje maken aan de bak. Als ze maar prins is. Dan... Leuk gedaan, zeg. Schoon gebouwd, leuk idee. Op zich het idee van aan de bak komen, dat hebben we eens drukker gezien, maar misschien deze geeft er wel een extra lol aan. Echt... Het is natuurlijk de grote winst van heel veel mensen om een keer prins te zien. En dat leidt eigenlijk ook alweer tot wat nevenfuncties. Steeds veel zitten weer van de fanfare of van de harmonie. Of er kies ook echt een baan aangeboden, dat gebeurt ook nog wel eens. En Frank zegt, ja, ik kom eigenlijk niet aan de bak. Ik kom niet aan de bak. Dus erbij, hè? Ik kom niet erbij. Ik zeg, joh, doe. Maar de oplossing is gewoon bij, hè? Ja. Blijf even allemaal hier. De oplossing is makkelijk, hè? Nog eens, nog eens. Blijf even hier. Staat dan op de centrale verwarming, hè? Ja, zeker. Die staat dan nog op de cv. Ja, het is echt... Er zit zoveel in verborgen en deze echt wel erg leuk gevonden. Dat is ook goed dat we een paar keer kunnen kijken. Ja, precies. De prins op de cv. Frank Hoene. Uit Oorsbeek. Dank je Frank voor die constructie. Als je denkt, wees nog aan het fluiten, dan is het blijkbaar Emes die achterop is gebleven. We moeten echt over het bord kijken wat er aan de hand is. Hier ben ik weer. Ik kreeg er geen genoeg van. Ik zie het zelf al. Ik ben het einde. Ik ben het einde. En we sluiten af met Funs de Gel uitklimmen. Ik ben het einde. En Funs is het einde, maar dat komt ook omdat hij als laatste in de optocht met kijkt. En dan wordt het team natuurlijk dat je gaat nadenken over welke mensen verdienen de publieksprijs van LA. Ruud, zijn we echt bij het einde? Ja, dit horen ze alle 64 met Funs de Gel uitklimmen. Sleten voor dit voor nu even af. Kent stemmen dus op de John Siebers Publieksprijs via l1.nl/ego of /Einzelgängeroptocht. Zometeen even uitklimmen vanaf de Vriedhof. De echte prijsuitreiking. Bis gelijk. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems.